Allerlei bijeenkomsten, wordt hij voorgesteld aan de staf, et cetera. Uiteindelijk ook een persconferentie, maar hier is dan de handshake, zoals dat heet, de handdruk tussen Stoltenberg en Rutte. Nou, dan krijgt Rutte daadwerkelijk die functie als secretaris-generaal van de NAVO. De hele ochtend zullen wij dat live met de Telegraaf gaan volgen. Als je die kant op kijkt, zeg ik tegen mijn cameraman Marius, dan zie je al dat alles klaar staat om het zover te kijken. Daardoor het raam zien we volgens mij de kranslegging op dit moment plaatsvinden. Misschien wel aardig om heel even te laten zien. Ja, hier bij de NAVO is het zo dat er allerlei verschillende locaties zijn waar je dan weer voor moet aanmelden. Nou, wij zullen overal bij zijn, maar dit is even een moment aan het begin van de ochtend waar dus een krans wordt gelegd. Ik vraag het even aan Alexander Bakker, die hier correspondent in Brussel is. Wat zien wij daar nu op dit moment gebeuren, Alexander? Ja, goedemorgen Pim. Ja, goedemorgen natuurlijk. Hè? Een plechtig moment, want op dit moment gaan dus de vertrekkend secretaris-generaal en de inkomend secretaris-generaal een krans leggen. Dat is ter nagedachtenis van militairen die zijn omgekomen tijdens NAVO-missies. En dat is ook gebruikelijk, ook bij het 75-jarig bestaan was er een ceremonie met een kranslegging. Omdat het natuurlijk ook de zwarte bladzijde is, wat natuurlijk ook wel hoort bij een militaire organisatie, maar altijd heel veel verdriet met zich meebrengt. Ja. Dus ook mooi dat ze zo beginnen. Zeker, zeker. En dat vindt dus hier op dit moment voor de deur plaats. En dan zal het geheel hier naartoe komen voor de handshake, waarbij we wellicht nog ook het een en ander kunnen vragen. Al is er allemaal heel weinig ruimte, is het allemaal enorm protocolair. Want dat is natuurlijk ook vanzelfsprekend, Alexander, maar het is wel even wat anders dan een wandelingetje in de Tweede Kamer, hè, hier bij de NAVO. Ja, het zal allemaal iets minder spontaan zijn dan in Den Haag. Ik zou bijna willen zeggen, hier is vaak alles met militaire precisie geregeld. En er is een streng protocol. We gaan straks ook een hele serieuze Rutte zien. Dus misschien iets minder de gezellige, lachende premier zoals we hem kennen. Ja, hier is dan op een gegeven moment, of zo meteen, dus blijf vooral bij ons live. Dat zal over een paar minuten gaan plaatsvinden. De handshake, zoals het dan heet, dat is eigenlijk ook alweer een formeel moment waarin wij eigenlijk kunnen zien dat Stoltenberg dan echt het stokje overdraagt voor de pers. Hoe ziet dan de rest van deze dag eruit? Er zijn een aantal toespraken. Het belangrijkste moment zou je kunnen zeggen, dat is de vergadering van de Noord-Atlantische Raad. Dat is het officiële besluitvormingsorgaan van de NAVO. En daar zitten straks de ambassadeurs van de 32 bondgenoten. En daar vindt daadwerkelijk de machtsoverdracht plaats van Stoltenberg naar Rutte. Er zijn ook toespraken natuurlijk voor het personeel. Stoltenberg heeft hier natuurlijk 10 jaar lang rondgelopen. Niet de langzittende secretaris-generaal, dat was een Nederlander. Oud-minister van Buitenlandse Zaken Jozef Luns. Ja. Een echte icoon zou je kunnen zeggen, ook hier. En daarna, uiteindelijk is een van Rutte's belangrijkste taken dat hij de woordvoerder is van de NAVO. En dus ook naar buiten toe de NAVO-standpunten uitdragen. En dat zal hij gaan doen rond 11:30 tijdens de eerste grote persconferentie. Ja, ongelooflijk. Hè? Dat voor Mark Rutte, die nog zei, misschien word ik weer leraar op een VMBO-school in Den Haag. Nu na het langzittende premierschap natuurlijk uit de Nederlandse geschiedenis de volgende internationaal politieke en militaire belangrijke baan die hij nu krijgt als secretaris-generaal. Ik kijk nog even, ik weet niet of je het een beetje in beeld kunt brengen, Marius, maar het is toch wel even aardig wat Alexander dus net zei. Stoltenberg en Rutte zijn dus nu bij die kranslegging. Die kranslegging die plaatsvindt uit eigenlijk een eerbetoon voor ook alle mensen die voor de NAVO hebben gevochten en daarbij om het leven zijn gekomen. Een enorm boeiende tijd natuurlijk voor Mark Rutte om secretaris-generaal van de NAVO te worden. Denk alleen al aan de oorlog die zich op dit moment voltrekt in Oekraïne, waar natuurlijk alles in goede banen moet worden geleid. Denk ook aan de verkiezingen in Amerika die er aankomen. Nu ook de onrust die er natuurlijk plaatsvindt in het Midden-Oosten. Maar Alexander, met name ook de situatie in Oekraïne heeft ook een enorme verandering eigenlijk bij het belang van de NAVO teweeggebracht. Hè? Ja, absoluut. Stoltenberg heeft ook nog de mindere periode van de NAVO meegemaakt. Met die beroemde uitspraak van de Franse president Emmanuel Macron, die op een gegeven moment zei: de NAVO is hersendood. Ja. En nu kun je zeggen, de NAVO is door de oorlog in Oekraïne teruggeworpen in zijn oude kerntaak. En dat is echt dat NAVO-grondgebied zelf verdedigen. Dus de nadruk ligt wat minder op die missies buiten Europa en Noord-Amerika. We hebben natuurlijk in het verleden Afghanistan gezien, Irak. Maar nu dus inderdaad, sorry dat ik je onderbreek, maar ik zie daar inderdaad Rutte en Stoltenberg aankomen lopen. Nu dus inderdaad het eigen grondgebied weer, of Oekraïne dat natuurlijk zich wel aansluiten bij de NAVO.
En ja, de onrust aan de oostflanken van de Europese grenzen, waar de NAVO natuurlijk een hele belangrijke rol in heeft. Terwijl ik zie dat Stoltenberg en Rutte nog even ontspannen aan het praten zijn. Wat dat betreft zien we inderdaad de oude Rutte wel weer heel duidelijk terug. En zo wachten wij op het moment dat hier de handen gedrukt gaan worden. Ja, Pim, dat is altijd gebruikelijk. Dus de officiële verwelkoming bij grote toppen, ministersvergaderingen, is die eer altijd voor de Amerikaanse minister, natuurlijk de belangrijkste bondgenoot. En nu is het een vorm van diplomatiek welkom, zou je kunnen zeggen, voor Rutte. En daar komen ze op dit moment aan hier bij het immense NAVO-gebouw. En het is allemaal live te volgen bij de Telegraaf. Mark Rutte en Stoltenberg die hier aankomen. Good morning. It is a pleasure to welcome the new Secretary-General of NATO, Mark Rutte, to the NATO headquarters. Mark is a friend, a good colleague. We have worked together for many years. And he knows NATO well, and he is well known across the alliance. And Mark has the perfect background to become a great Secretary General. He has served as Prime Minister for 14 years, led 4 different coalition governments. So therefore, many years, and he knows NATO well, and he is well known across the alliance. And Mark has the perfect background to become a great Secretary General. He has served as Prime Minister for 14 years, led 4 different coalition governments. So therefore he knows how to make compromises, create consensus, and these are skills which are very much valued here at NATO. So Mark, therefore, NATO will be in safe hands with you at the helm. And therefore, it also makes it easier for me to leave the alliance, knowing that you will take over as the Secretary General of NATO. Having said that, I have to admit that I'm leaving the alliance with mixed feelings. It's time to leave. There is a great successor coming in, but it's difficult to leave an alliance and an organization that I've served for 10 years. All the people, all the nations I worked with, of course I will miss that. But I leave knowing that we have achieved a lot together over this decade. We have implemented the biggest reinforcement of NATO, our collective defense, in a generation, with the higher readiness, more troops in the eastern part of the alliance, and of course the fact that we now have gone from 3 allies spending 2% of GDP on defense to 23 allies. And we have added 4 new members, North Macedonia, Montenegro, and Finland and Sweden. So our family is bigger. And then, of course, the fact that we have gone from hardly providing only providing marginal support to Ukraine back in 2014 to now providing massive support to Ukraine, and NATO coordinating the support to Ukraine with a new command in Germany. So NATO has changed as the world has changed, and Mark Rutte has been part of this change as a Prime Minister of one of the NATO allies in Netherlands. So therefore, it is a pleasure to welcome you, my good friend Mark, and from one Secretary General to another, welcome to NATO. Jens, thank you very much, and it's great to be here. I cannot wait to get to work, and thank you for the friendship over all these years. We started to work together at the NATO table in Lisbon in 2010 at the NATO summit. We were both prime ministers then, and we continued to work on security issues ever since. Russia, terrorism, cyber threats. You kept this great alliance on course during turbulent times.
And can I say that largely thanks to you, NATO is now bigger, it is stronger, it is more united than ever. So it is, for me, a great honor to follow you as Secretary-General, to fill your big shoes, so to say. We both believe that a strong transatlantic bond is the foundation of our alliance. And I can assure you, I will do my utmost to ensure that it will stay rock solid. You already mentioned the priorities you have been working on. And these priorities we will take forward in the future. Ukraine. We have to make sure that Ukraine prevails as a sovereign, independent and democratic nation. Of course, our deterrence and defense. We have to spend more. We have to increase our collective defense. And you have achieved so much, Jens, on that particular subject. And then, of course, you were the one building all those alliances all around the globe. NATO's partnerships. And they have to go wider and deeper, given all the insecurities in the world. But one thing will not change, Jens, and that is NATO's core mission. And that is to make sure that we defend our people, our nations, and of course our values. So thank you for the friendship. And thank you also, can I add that to my short introduction here, for all the cooperation over the last couple of months. You and my team working together in a seamless handover. It was really, really friendship and very important. Thank you so much. Thank you. I think there are times for a couple of questions. Okay? How important is it to be here together, to have this personal exchange and transition? I know when you started, your predecessor was already gone, not in office anymore. So how useful is it for you to have this moment together? Thank you. Also, I appreciate this very much because this is, for me, a way to say goodbye, but also to welcome Mark Rutte. And I hope that Mark also appreciates the fact that we are together. Also demonstrating something which is important in every democratic nation and in every democratic institution, the kind of peaceful, friendly handover of power. And that's exactly what we're doing now. Yeah. And showing the friendship and the fact that the teams have been working basically since early July together to make sure that in those 3 months the handover would be perfect. And it is. So, yes, for me this is also very important. Mr. Stoltenberg. We do that, and then we do this, and then that one. Ukraine. What about Lebanon? Yes, well, obviously we are following closely what is happening in Lebanon, but obviously NATO has no specific role there. So we are, of course, as an alliance in constant contact with all our partners over there. And of course we hope that the hostilities will end as soon as possible. But there is also a clear worry here. Yes, could you also answer the same question, because that was my question as well, the recent developments in Lebanon? Also, we are, of course, deeply concerned about the escalation we see in the Middle East and in Lebanon, and therefore we support the efforts of NATO allies to find a way to de-escalate and find a political solution both to the ongoing hostilities in Gaza, but also the situation in Lebanon. Then I think we can do that one, and then that's the last one. For incoming Secretary-General, what will be your absolute top priority on day one when you take office? Well, it's difficult to distinguish between the 3 priorities because, of course, Ukraine is at the top of the list. But also we need to do more in terms of our collective defense and deterrence. We have to invest more and close the capability gaps and try to achieve on all the targets NATO has set here. And thirdly, we have to do more to make sure that we really build on the NATO partnerships which have been established over the years now, including in the Far East. So I would think they are all 3 equally important, but obviously Ukraine is very much in our thoughts. Okay. Excuse me. Mr. Rutte, Pim Cedee, the Telegraaf. A personal question for you, because you were our longest sitting Prime Minister in the Netherlands. You said to me, well, after that I'm going to be the teacher at a school in the KIJK to have a different career. Why did you decide to take this chance to be Secretary-General of the NATO? Well, as you know, we had a government crisis in The Hague in July last year.
And then I thought about it over summer, given the fact that there was this vacancy and that I already had to say no previously to the American president because I was still in office and it would have led to new elections in the Netherlands. But then the government collapsed. I thought deeply about it during the summer. And then I decided in September, October, given the whole situation now, that I would give it a try. And then, of course, I had to work hard to convince all allies. Then one last question to Politico, and then we please. Oh, sorry. Hi, Lily Bayer from Reuters. Mark Rutte, I have a question. You're coming into office just ahead of a key U.S. election. Are you concerned about the possible impact of that election on alliance unity, especially when it comes to Ukraine? And what are you going to do to keep the alliance together if there are a diversity of views on how to help Ukraine? I'm not worried. I know both candidates very well. I worked for 4 years with Donald Trump. He was the one pushing us to spend more, and he achieved. Because indeed, at the moment, we are now at a much higher spending level than we were when he took office early in 2017. And he was also pushing us on China. And I think he was right there. Of course, Kamala Harris has a fantastic record as vice president. She's a highly respected leader. So I will be able to work with both, whatever is the outcome of the elections. And of course, I cannot vote, so we'll see what happens. Thank you. I think this is enough. See you later. Thank you. There will be a press conference later on. Ja, dat was het moment van Jens Stoltenberg en Mark Rutte, waarbij we toch nog even een paar korte vragen konden stellen. De gebruikelijke vragen die werden natuurlijk ook gesteld als het gaat over de situatie in Oekraïne, maar ook Amerika natuurlijk. Hè, van is Mark Rutte misschien bezorgd als Trump de verkiezingen wint, wat dat dan gaat betekenen voor de NAVO? Waarom is dat zo'n precair punt? Nou ja, de Verenigde Staten zijn echt absoluut de belangrijkste bondgenoot. Dus je kunt echt zeggen dat zonder Amerika de NAVO niets meer voorstelt. Dus ze zijn heel erg essentieel. En Trump heeft natuurlijk tijdens de verkiezingscampagne een aantal harde uitspraken gedaan over landen die niet voldoen aan de 2% NAVO-norm. Hij heeft zelfs gedreigd van, als de Russen daar invallen, dan doen ze dat maar. Dan gaan we ze ook niet beschermen. Nou, dat is natuurlijk precies niet wat de NAVO wil, want die hebben natuurlijk dat artikel 5, een aanval op één is een aanval op alle. Dus het verdrag van Washington was eventjes niet voor hem heilig. Nou ja, later deed hij daar weer wat andere uitspraken over. Maar goed, je hoorde net ook al, en dat vond ik interessant, het belang dat er meer aandacht voor China moet komen. Want dat is nou precies wat de Verenigde Staten willen. Of er nu straks president Trump weer komt of president Harris. Beide zullen meer focus willen ook op de toenemende zorg over rivaliteit op economisch en militair vlak met China. En je hoorde net al dat Rutte daar al van erkende dat dat een belangrijk onderwerp is. Waarmee hij dus laat zien wie er eigenlijk ook in het Witte Huis komt. Ik weet dat dit een prioriteit is voor de Verenigde Staten. Ja. Terwijl we hier nog even naar de zijkant kijken. Stoltenberg en Rutte die best nog even de tijd namen bij dit officiële moment. Nu vindt eigenlijk ook het ceremonieel plaats. Hè? Ja. Het personeel wordt betrokken bij deze overdracht. Er is een vergadering. Jij loopt ook al even rond hier in Brussel. Ja, hoe gaat het allemaal een beetje verlopen vandaag? Wat denk jij? Nou, ik denk dat met het personeel, ik hoorde net al even applaus. Dat zal allemaal heel hartelijk gaan. Ook het is een afscheid van Stoltenberg, die hier 10 jaar natuurlijk heeft gewerkt. En voor Rutte is het een verwelkoming. Nou, daarna die vergadering van de Noord-Atlantische Raad, dat is formeel. Daar zitten de 32 bondgenoten met hun ambassadeur. En daar vindt de officiële overdracht plaats van de macht van vertrekkend secretaris-generaal Stoltenberg naar een nieuwe secretaris-generaal. En daarna, na die vergadering, mag dus Rutte zich NAVO-baas noemen. En dan komt dus straks om 11:30 zijn eerste grote publieke optreden tijdens de persconferentie. Het is wel interessant, hè? Ik vroeg even dat persoonlijke aspect van Rutte. Van wat heeft hem nou doen besluiten om voor deze functie te gaan? Je zou denk ik ook wel kunnen zeggen dat Rutte zich, en dat hoor je natuurlijk ook veel in de documentaire onder andere over hem, dat hij zich eigenlijk heel erg heeft ontwikkeld van een minister-president in Nederland, die vooral het Haagse spel natuurlijk volgt, naar iemand die
zich steeds meer manifesteert op grote geopolitieke thema's. Heb jij die ontwikkeling ook meegemaakt en wat vond je daar opvallend aan? Nou, dat heb je ook gezien. Bij de EU was dat natuurlijk nog wat duidelijker. Hè? Echt heel eurokritisch toen die binnenkwam met dat eerste kabinet, met gedoogsteun van de PVV. Een zeer eurokritische partij. En in de loop der jaren zag je dat hij eigenlijk steeds leuker vond om naar Brussel te gaan. En hij functioneerde een beetje als het oliemannetje. Nederland kan niet de boventoon voeren, daar is het land weer te klein voor. Maar economisch stelt het zeker wat voor. Vijfde economie van de Europese Unie op dit moment. En die rol die pakt hij ook op en dat is hij ook bij de NAVO gaan doen. Dus hij is hier coalities gaan bouwen, bijvoorbeeld om steun te verzamelen voor het schenken van F-16's aan Oekraïne. Dat was echt heel lang ondenkbaar. Hè? Ik bedoel, vlak na het uitbreken van de oorlog begon het met sturen van helmen. En het sturen van de eerste kleine wapens was al heel gevoelig. Ze waren hier ook natuurlijk bang dat dat door Rusland als een escalatie zou worden gezien. Nou, en inmiddels zien we dus de eerste F-16's boven Oekraïne vliegen. En dat is echt mede dankzij Nederland. Dat heeft Rutte samen met de Deense premier Frederiksen gedaan. En ze moesten dus samen ook lobbyen, want er was toestemming nodig vanuit de Verenigde Staten. En die wilden dat eerst eigenlijk helemaal niet geven. Nee, maar dat is tegelijkertijd ook weer een interessant aspect. Want toen de oorlog in Oekraïne uitbrak, toen waren de NAVO-landen eensgezind en was er massale steun om Oekraïne bij te staan. Je merkt natuurlijk nu wel dat het aan het verschuiven is. Hè. Duitsland halveert, geloof ik, de financiële steun aan Oekraïne. Amerika heeft natuurlijk ook enorme discussies over of ze dat allemaal moeten kunnen blijven opbrengen. Dat zal misschien ook wel een van de grootste uitdagingen van Rutte worden om die landen, die NAVO-landen, op één lijn te houden en Zelensky massaal te blijven steunen. Nou, die donaties van Europa die zijn in omvang eigenlijk best bescheiden, zeker als je dat vergelijkt met de Verenigde Staten. En daar zijn hier ook de grootste zorgen over. Van wie er ook straks komt in het Witte Huis, blijft die steun voor Oekraïne nog steeds heel krachtig. Want we hebben een tijdje gezien natuurlijk in het Amerikaanse congres dat die nieuwe steun werd geblokkeerd. En dat had direct zijn weerslag ook op het slagveld in Oekraïne. Dus Oekraïne kan niet zonder die Amerikaanse steun. En je ziet dat de NAVO zich ook aan het voorbereiden is op een eventueel scenario van de terugkeer van Donald Trump. Want bij hem zijn ze niet zeker of die steun zo hard zal voeren. Hij zegt zelf, als ik de nieuwe president word, nog voor mijn inauguratie, ga ik al zorgen voor vrede. Nou, hoe hij dat gaat doen, niemand die het volgens mij weet. Maar wat belangrijk is dat bondgenootschap zich daarop voorbereidt. Nou, hoe doen ze dat? Op dit moment is er een overgang gaande van de coördinatie van de wapensteun aan Oekraïne. Dat werd eerst georganiseerd door de Verenigde Staten. En het is de bedoeling dat de NAVO die taak overneemt. Dus eigenlijk dat coalitiebouwen wat Rutte de afgelopen tijd als Nederlandse premier nog heeft gedaan, dat mag hij straks ook weer hier doen. En dat coördineren houdt in dat ze gaan kijken van waar heeft Oekraïne nu behoefte aan en wie kan dat leveren. Ja. Terwijl ik ook even om me heen zit te kijken, want inmiddels is het journaal weer op weg naar de volgende halte. Dit NAVO-gebouw is natuurlijk immens. Je vergeleek het al toen wij elkaar gisteren ontmoetten met een soort luchthaventerminal. Ja. We zijn nu op de plek waar ook formele gelegenheden plaatsvinden waar de NAVO-topmensen zelf, denk ik, kantoor hebben. Hè? Want waar heb je Rutte's kantoor al in de smiezen, Alexander? En natuurlijk Bauer, de militaire baas van de NAVO? Het is één, want het zijn wings, hè, zoals ze dat ook kennen natuurlijk bij de luchtmacht. Ja. En in een van die... anders dan het torentje, hè? Ja, dat is wel wat anders dan het torentje. En in een van die wings, daar zit het kantoor van de Secretaris-generaal. En dat is op dezelfde verdieping als de hoogste militair. De chef van het militair comité. En dat is de Nederlandse admiraal Rob Bauer. Dus, Rutte kan straks een beetje in Nederland spreken. Want zowel Bauer als Rutte hebben ook een eigen kring van personeel. En er zitten ook veel Nederlanders tussen. Ja, precies. En dat vindt hier dus allemaal plaats. In de andere ruimte is straks de persconferentie waar Rutte dus inderdaad zijn officiële moment heeft. En de internationale media die massaal hierop afgekomen zijn hem vragen kunnen stellen. Het duurde geloof ik, wat zal het zijn, 1,5 uur om hier vanochtend binnen te komen. Kun je zeggen, wat zijn we toch weer naïef bij de Telegraaf. Is niet zo. Maar voordat je echt alle beveiliging hier door bent, is het een enorme karavaan aan media. Zeker als er één meisje zit die dan de accreditaties moet doornemen. Duurt het allemaal even. Maar goed, we waren op tijd. En zo zijn we toch getuigen van een historisch moment. Want Rutte, nu dus secretaris-generaal van
de NAVO. Jaap de Hoop Scheffer was zijn voorganger. Natuurlijk ook Jozef Lunch. En we hebben er nog één, volgens mij Sticker uit mijn hoofd. Ja, klopt. Ja, dus hij is de vierde Nederlander die dit gaat doen. Ja, hoeveel aanzien heeft die functie eigenlijk? Of hangt dat heel erg samen ook met de geopolitieke toestand en de onzekerheid op het continent? Nou, het is een hele belangrijke functie, want de secretaris-generaal is het gezicht van de NAVO. Dus ook alles wat Rutte zegt is het standpunt van de NAVO. Dus hij kan ook niet meer improviseren zoals hij dat soms wel eens in Den Haag deed. En dat zag je bij Stoltenberg ook. Ja, veel mensen vonden dat heel erg saai. Dat Stoltenberg was altijd heel erg tekstvast. Op welke manier je de vraag ook stelt, er kwam altijd hetzelfde antwoord uit. Maar tegelijkertijd is dat natuurlijk ook wel een heel veilig idee dat de secretaris-generaal zo keurig binnen de lijntjes zijn uitspraken doet. Want je kunt je natuurlijk geen improvisatie permitteren. Zeker omdat je dus 32 landen vertegenwoordigt, waaronder de Verenigde Staten. Dus het is een enorme militaire macht. Ze zeggen hier zelf ook altijd trots, het is de sterkste alliantie ter wereld. En dat is in de praktijk ook wel zo. Er zitten natuurlijk verschillende kernmachten in. Frankrijk, Groot-Brittannië en de Verenigde Staten. Ja. En blijf vooral bij ons bij de Telegraaf, want zometeen zijn er nog veel meer officiële momenten waar wij dan verslag van doen. Dus de hele ochtend zijn we live te zien op de site van de Telegraaf. Terwijl hier dus net de handshake was tussen Stoltenberg, voormalig Noors premier, NAVO-secretaris-generaal geweest. Nou, hij draagt dus het stokje over. Daarvoor was ook nog een kranslegging hier buiten, waarbij een eerbetoon was eigenlijk aan de mensen die voor de NAVO hebben gevochten en zijn omgekomen daarbij. Wat nog wel aardig is, Alexander, want wij ontmoeten elkaar gisteren bij het miljardairskwartier, zoals jij dat hebt omgedoopt. Het is niet meer het appeltje, het kopje koffie en we lopen even rustig rond hier in Brussel. Hè? Nee, het is allemaal echt wat minder spontaan dan in Den Haag. Waar in Den Haag ze ook wel even moesten slikken hoor. In het begin met premier Rutte, dat hij zoiets had van ik wil geen beveiliging en alles. Zijn voorganger, premier Balken, die trad natuurlijk aan na de moord op Pim Fortuyn. Politici en ook veel fractievoorzitters met persoonsbeveiliging liepen. En onder Rutte is dat allemaal weer wat minder geworden. Dat wilde hij ook niet. Maar hier heeft hij natuurlijk te maken met een strikt veiligheidsprotocol van de NAVO. En dat is ook logisch, want de NAVO wil natuurlijk ook afschrikking uitstralen. En als er de secretaris-generaal iets zou overkomen, zou dat ook een teken van zwakte zijn. Ja, precies. Terwijl ik eventjes nog met de redactie communiceer, want wij gaan zo meteen naar de andere kant van dit immense NAVO-gebouw, waar dan de persconferentie om 11:30 is. Maar daarvoor is nog een officiële vergadering waarin de overdracht is en het personeel, waarvan Alexander al net vertelde dat het enthousiast klapte, ook uit waardering voor Stoltenberg. Die hebben ook nog een moment, hè, wat zo meteen er dan aankomt. Dus blijf live bij ons bij de Telegraaf. We zullen er veel meer verslag van doen vandaag. Ja, en zo staan we hier in Brussel, terwijl hier nog dit officiële moment voorbij is. Als je nu kijkt, Alexander, naar de komende periode van Rutte en ook het jaar wat er nu nog komt, dan zijn er meteen een aantal hele belangrijke momenten voor hem. Ja, al over 2 weken ongeveer, dan komen hier alle ministers van Defensie van NAVO-landen. Dus dat is eigenlijk zijn eerste grote vergadering. En wat wel bijzonder is dat ook de NAVO is niet alleen een defensieorganisatie, het is ook een politieke alliantie. En een politieke alliantie, nou, er zit natuurlijk ook een politiek jaar bij. En die begon bij de top van Washington. En die werkt nu toe naar de top in Den Haag. En het is de eerste keer dat Nederland een NAVO-top mag organiseren. Ja, in de woonplaats van Mark Rutte, want daar blijft hij deels ook wonen. Dus dat zal hij zelf ook wel leuk vinden. Misschien dat hij daar dan wel even op de fiets kan komen naar het World Forum waar het zal plaatsvinden, want dat is niet zo heel ver bij zijn huis vandaan. Maar dat wordt echt een gigantische taak ook om dat allemaal te organiseren. De voorbereidingen zijn ook al in gang. Er is een grote laan voor het World Forum. Die gaat geloof ik 3 maanden dicht, omdat het gebouw te klein is. Dus er moet een tijdelijk gebouw op de weg worden gebouwd. En daar komt onder andere de nieuwe Amerikaanse president. Ja. En of dat dan Harris wordt of Trump, dat wordt allemaal vervolgd. Ook dat een zeer belangrijk moment natuurlijk voor Rutte en voor de NAVO. Wij verplaatsen eventjes naar
één gebouw verderop. Maar blijf vooral live bij ons, waarin we alle beelden van Rutte's installatie aan jullie zullen laten zien. En over een half uur is dan het volgende formele moment. En dan gaat het eigenlijk, Alexander, aan één stuk door. Hè? 10 uur, half 11, half 12. Ja, dat klopt. Dus dan is er de officiële overdracht. En om half 12 is inderdaad de eerste persconferentie van Rutte. Hij mag zich dan ook echt officieel secretaris-generaal noemen. En daar zal hij gewoon overgaan tot de orde van de dag. Ik kan me voorstellen dat er vragen komen over de oorlog in Oekraïne. Maar natuurlijk ook het nieuws dat vanochtend Israëlische tanks Zuid-Libanon zijn ingereden. En de link daar weer met Oekraïne is dat Iran natuurlijk Hezbollah steunt. En Iran ook wapens levert aan Rusland voor de oorlog in Oekraïne. Oké, Alexander, wij blijven bij elkaar met cameraman Marius. Blijf bij ons de hele ochtend bij deze live-uitzending van de Telegraaf.
Daar zijn wij weer, Alexander, verplaatst van de ene naar de andere locatie. Hier in het hart van het NAVO-gebouw, waar om 10 uur het ceremonieel eigenlijk weer verder gaat. Wat gaan we dan meemaken? Ja, we krijgen dan eigenlijk de formele machtsoverdracht tussen vertrekkend secretaris-generaal Jens Stoltenberg en inkomend secretaris-generaal Mark Rutte. Dat is tijdens een vergadering van de Noord-Atlantische Raad. Dat is het officiële besluitvormingsorgaan van de NAVO. En daar zitten de ambassadeurs van de 32 lidstaten. Nou, soms is zo'n Noord-Atlantische Raad op een ander niveau. Bijvoorbeeld tijdens de grote top zitten daar presidenten, staatshoofden, premiers. Maar soms is het ook op niveau van ministers. Het gebeurt over 2 weken. Dan zitten daar de ministers van Defensie. En de voorzitter van die vergadering is de secretaris-generaal. En zo ja, tijdens die vergadering is dus die overdracht. En aan het einde van die vergadering mag Rutte zich dus ook secretaris-generaal van de NAVO noemen. Ja, en dat is dus van 10 tot 10:30 live te zien bij de Telegraaf. Dan hebben we daarna dus nog de ontmoeting met het personeel. Wat natuurlijk voor Stoltenberg, de Noorse secretaris-generaal, werkte. Maar nu dus voor Rutte. Dat is meteen interessant, Alexander. Want Rutte neemt natuurlijk eigenlijk ook zijn eigen vertrouwelingen mee, hè? Ja, dat klopt. Het is een beetje naar het Frans model. Dus zowel bij de Europese Unie als bij een Franse minister zie je dat ze een kabinet hebben. Dat is een klein eigen afdeling met persoonlijk personeel. Die heeft ook een leidinggevende. Dat noem je de kabinetschef. Dat is de rechterhand van Rutte, als je het even eenvoudig zou willen zeggen. En dat wordt Van Leeuwen, die jarenlang buitenlandadviseur was van Rutte in Den Haag. Maar natuurlijk vooral publiek bekend werd toen hij inviel voor minister Liesje Schijnemacher van Buitenlandse Handel en Ontwikkelingssamenwerking. Hij was een tijdje toen dus minister en nu gaat hij mee naar Brussel samen met nog een paar andere vertrouwelingen. Ja, zo kan Rutte natuurlijk ook met een veilig gevoel zijn NAVO-secretaris-generaalschap gaan beginnen. En dan hebben we uiteindelijk om 11:30 nog die persconferentie. Je hebt natuurlijk wel wat meegemaakt ook bij de NAVO. Wat kan Rutte zijn borst nat maken of hoe gaat dat meestal? Die persconferenties, nou dat is allemaal redelijk plechtig. Verwacht vooral veel vragen over de actualiteit. Het gaat natuurlijk altijd over de oorlog in Oekraïne. Wat is er meer nodig daar? Hoe is de situatie daar? Ik verwacht ook misschien nog wel een vraag over zijn zorgen die hij wellicht heeft richting de Amerikaanse presidentsverkiezingen. Dat zit hem met name rond Donald Trump, die een aantal stevige uitspraken in het verleden heeft gedaan over bondgenoten die niet voldoen aan die beroemde 2%-norm. Dat betekent dat bondgenoten minimaal 2% van het bbp moeten investeren in defensie. Daar hadden landen 10 jaar de tijd voor, precies die 10 jaar Stoltenberg. Maar goed, ook Nederland heeft het nu pas, zou ik toch wel willen zeggen, op het nippertje gehaald. En een aantal landen hebben dat nog niet. Die bungelen er onderaan de lijst. Wie hebben het minste van het bruto nationaal product aan defensie van de NAVO besteed? Nou, dan moet je denken aan een land als Spanje, maar ook heel dichtbij. België bungelt echt onderaan met 1,2%. Er is hier nog steeds een formatie gaande, waar ook dat defensieonderwerp zeker op de agenda staat. Maar het is niet de verwachting dat de Belgen heel snel aan die 2% komen. Zoals het er nu voor staat, verwachten ze het zelfs pas rond 2035. Het is al met al een historische dag hier, omdat Rutte dus nu officieel secretaris-generaal van de NAVO gaat worden. Natuurlijk een lang traject wat hij heeft moeten volgen nadat hij toch wel duidelijk maakte dat hij dat stokje van Stoltenberg wilde gaan overnemen. Er waren natuurlijk een aantal landen, zeg ik even met een blik op de klok, want we gaan zo doorschakelen naar het officiële moment. Hongarije, dat was nog eventjes een lastige om over de streep te trekken. Ja, klopt. De Hongaarse premier Viktor Orbán die zei eerst via zijn minister van Buitenlandse Zaken van we willen Rutte niet. Boos ook over uitspraken van Rutte als premier over de rechtsstaat in Hongarije. En uiteindelijk was er een ontmoeting op een EU-top en moest Rutte een brief schrijven ook aan Orbán, waar dat een beetje allemaal werd gladgestreken, al die onmin uit het verleden. En dat was gelijk een mooie test voor Rutte, want de Hongaren liggen net als in de EU ook binnen de NAVO wel vaker dwars als het gaat
gaat om steun voor Oekraïne. Dus hij zal elke keer diplomatieke geitenpaadjes moeten vinden om iedereen weer op één lijn te krijgen. En laat Rutte nou dat precies gewend zijn, waardoor hij de langzittende premier van Nederland is geworden. Zometeen dus de overdracht Stoltenberg-Rutte live te volgen hier bij de Telegraaf. Blijf dus bij ons hier vanuit het NAVO-gebouw waar Stoltenberg door Rutte opgevolgd gaat worden. question was, can it disappear? Because the cookie shouldn't be on
Good morning and welcome to this meeting. Before I address the Council and hand over to the new Secretary-General, let me give the floor to the Dean of the Council, Ambassador Nobelo. So please, you have the floor. Thank you, Secretary-General. Dear colleagues, it is a great honor for me to the Secretary-General Jens Stoltenberg and to welcome Secretary-General Mark Rutte. It took us a while to agree on an appropriate person to replace our popular SG. Dear Jens, it was a wonderful journey with you during the last 10 years, truly your decade. We were lucky that you declined your father's advice not to take over a boring organization. You navigated us through many dire straits as we search for a new role of NATO in a fast-changing world. Under your leadership, we proved that NATO is not obsolete or brain-dead, but capable to reform, to strengthen transatlantic bond, and to meet Volg's commitments. You were the greatest transformer of our alliance in many other areas as well. Above all, you united us behind Ukraine. It was not a boring decade, for sure. Somehow, at the time when you took over NATO, an exhibition of portraits of Russian rulers took place in Moscow. Those who expanded Russia by war had a green spot on their frames. That explains mentality. But if we were ever to exhibit portraits of NATO leaders, you would have many green spots on your frame for the admission of new members. Open door is our mentality. Dear Jens, we are going to miss your profound wisdom, cool head, and the dry sense of humor. Please be kind to us in your book on NATO. Ladies and gentlemen, leadership matters more than mutual interest, particularly in extraordinary times. Dear Secretary-General Rutte, challenges before you are no less demanding. International security system is crumbling. The most devastating warfare since Second World War is fought on European soil. Terrorism, hybrid and cyber warfare are threatening our way of life. Dear Mark, you have to sustain our unity and to preempt fatigue in our support to Ukraine, where the future of European security will be decided. It is not an easy task due to the electoral turbulences in many of our democracies. The definition of our security has never been more complex, and the line between regional and global is more blurred. Because of that, you would have to finish the reforms that we adopted at Madrid and Vilnius summits. Challenges ahead of us requires a lot of diplomatic skill and strong leadership. We all believe that your long political experience, your strong dedication and working energy, backed by your firm beliefs and compassion, will lead us successfully through turbulent times ahead of us. You inherited a large alliance, and our collective strength is unprecedented in history. United, we stand with you. Thank you once again, Jens, and warm welcome to you, Mark. Thank you. Thank you so much, Mario. Dear friends and colleagues, dear Mark. When I became Minister for Industry and Energy in Norway in the early 1990s, the Prime Minister told me that I needed to be prepared for long meetings in the Parliament. And I had to sit for hours to listen to not always very exciting debates. But the Prime Minister also told me, remember that this is democracy. This is how we take care of our great nation and how we make decisions together. In the same way, I have sat here in the North Atlantic Council for 10 years. For more than 1,000 council meetings.
and listened to discussions that I think we all can agree were not always very exciting. But all of them are part of how we take care of our great alliance and how we make decisions together. History was made in this room. Over the last decade, we have achieved great things. We have undergone the biggest transformation of NATO in a generation. We have strengthened our defenses from having 0 to 8 NATO battle groups with tens of thousands of combat-ready NATO soldiers on our eastern flank. We have gone from thousands to 500,000 troops on high readiness, and from 3 to 23 allies spending at least 2% of GDP on defense. And we have strengthened NATO as an institution, doubling our common budget to ensure we can effectively deliver. Our family of allies and partners has grown. Montenegro, North Macedonia, Finland and Sweden joined our alliance. And Ukraine is closer to NATO than ever before. In 2014, we only provided marginal support to Ukraine. Now our support is massive, and NATO is coordinating it through our new command in Germany. We have also broadened our partnerships in the south, deepened relations with countries in the Indo-Pacific, and NATO-EU cooperation has reached unprecedented levels. Europe and North America, together in a strong NATO, is the only way forward. Unity remains our greatest strength. It has been an honor for me to be at the helm of NATO and to work with all your nations and with everyone at this table and in this building. I thank you all, civilian and military leaders, members of the international staff, the international military staff, and representatives of national delegations. And of course, I thank my dear Ingrid, who's there. And now I'm coming. And this time I will keep my promise. I'm leaving Brussels in a few hours. And now, Mark, to you. It is over to you. You know NATO well, and you are well known across the alliance. You have the perfect background and experience to become a great Secretary General of NATO. During your many years, 14 years, as Prime Minister, you have demonstrated that you know how to build consensus. You have led 4 different coalition governments, so you know how to make compromises. That is something which will be highly valued here at NATO. But you have also demonstrated that you don't compromise on our core values and principles. We see that with your personal commitment to our transatlantic bond and your unwavering support for Ukraine. Now is the time to leave and for you to begin your term as Secretary General of NATO. To mark that moment, I will hand you this gavel donated to NATO in 1963 by Iceland. It is used for special meetings in NATO. The last time it was used was when we had the last ministerial meeting in the old NATO building over the road, and then we use it again today. Whether you decide to use this every day is up to you. It's a Viking gavel. Dear Mark, please receive this special gavel, and let me invite you to take the seat of the chair of the North Atlantic Council.
Well, thank you, Jens, and thank you, Ambassador Nobilo, dear Mario, for your very kind words, and a good morning to all. Merci, Jens, et bonjour à toutes et à tous. It is a great honor to be here and to take up the position of NATO Secretary-General. And first of all, I want to thank all of your nations for trusting me with the responsibility of guiding the alliance in the coming years. It is a big job, and I have big shoes to fill. Jens, you have been an exemplary Secretary-General. Today, NATO is bigger, NATO is stronger, and is more united than ever, and that is in large part because of your leadership. On the one hand, you have set the bar high for your successor. But on the other, I inherit a robust alliance. Jens, my dear friend, thank you. Dear colleagues, I have every intention of keeping up the good work you have initiated in recent years. And I'm determined to prepare NATO for the challenges of the future. As Secretary-General, I will work on 3 priorities. The first is to keep NATO strong and ensure our defences remain effective and credible against all threats. For this, we need more forces with better capabilities and faster innovation. This requires more investment, because to do more, we must spend more. There is no cost-free alternative if we are to rise to the challenges ahead and keep our 1 billion people safe. My second priority is to step up our support for Ukraine and bring it ever closer to NATO. Because there can be no lasting security in Europe without a strong, independent Ukraine. I know from personal experience with the downing of flight MH17 in 2014 how conflict in Ukraine is not contained to the front lines. So we must do our part. We must deliver on the package agreed at the Washington summit. The command, the financial pledge, and Ukraine's irreversible path to membership. And we must sustain this support into the future, because Ukraine's rightful place is in NATO. The third priority is to strengthen our partnerships with our unique and essential partner, the European Union, and with countries around the world that share our interests and values. Jens, you did a great job building stronger connections with partners, especially in the Indo-Pacific. In a global and interconnected world, our security has to be a team effort. And I look forward to working closely with all allies. All of you around this table, in this building and all across NATO. If any job could make me leave my home city of Den Haag, it is this one. Ambassador Petridis, dear Ariadne, I want to thank you and your country for welcoming me here in Brussels. It is a city I have gotten to know well over the years, thanks to the endless amount of EU Council meetings I have attended. And it is now my home away from home. I'm eager to roll up my sleeves, get to know every one of you, and get to work together. So I want to thank you very much. And I believe now the right wording is that I have to say, this meeting now stands adjourned.
Alexander Bakker, correspondent hier in Brussel. We hebben net naar die officiële overdracht gekeken. Wat mij opviel was dat buiten natuurlijk de serieuze noten daar ook wel een beetje gelachen werd. Ja, jawel. En dat is natuurlijk ook belangrijk. De secretaris-generaal moet het ook goed kunnen vinden met al die 32 ambassadeurs die daar aan tafel zitten. Want dat was ook wel de kracht van Stoltenberg, als je hier achter de schermen goed luistert. Dat ook al zijn er dan meningsverschillen als ze de zaal binnenkomen, die ambassadeurs of ministers. Maar dat ze dan uiteindelijk allemaal met een goed gevoel de zaal verlaten. En nou, die Stoltenberg-factor die zou Rutte ook hebben. En dat is een van de redenen waarom ze hem zo graag wilden. Ja, uiteindelijk zijn er dus ook belangrijke aspecten. Hij noemde topprioriteiten. Wat is nou de focus voor Rutte als secretaris-generaal bij de NAVO voor de komende periode? Nou, in ieder geval zal er veel aandacht zijn voor Oekraïne. Dat benoemde hij ook. Dat benoemde hij ook toen hij vanochtend voor het eerst heel kort met de pers sprak. En dat is ook niet zo raar natuurlijk, want het is wel heel bijzonder. 10 jaar geleden, Rutte haalde dat nog even kort aan, was er een top in Lissabon. Dat was de eerste top voor Jens Stoltenberg. En daar was de Russische president Vladimir Poetin nog te gast. Er was echt toenadering tussen Rusland en de NAVO. Er werden ook allerlei samenwerkingen opgezet. Nou, en kijk naar hoe het nu is 10 jaar later. Rusland wordt weer echt gezien als een vijand, als een bedreiging voor het NAVO-grondgebied. Ja, en die bedreiging die wordt natuurlijk op het NAVO-bond, of binnen het NAVO-gebied het sterkst gevoeld in landen aan de Russische grens. En daar is natuurlijk ook nog wat bijzonders gebeurd met de toetreding van Finland, die een ruim 1000 kilometer lange grens met Rusland deelde. En voor wie dus de oorlog in Oekraïne zodanig bedreigend was, dat ze hun neutraliteit hebben opgegeven. En dat geldt ook voor een land als Zweden, 200 jaar lang neutraal geweest en nu dus lid van de NAVO. Terwijl wij nog live de ambassadeurs zien die Rutte de hand schudden. Stoltenberg wordt ook nog de hand geschud bij deze overdracht die plaatsvindt. In een andere ruimte is dat hier van het NAVO-gebouw. Zometeen dus nog Rutte die een bijeenkomst zal hebben met het personeel van de NAVO als hij dit heeft afgerond. En uiteindelijk zal er een grote internationale persconferentie zijn, wat allemaal dus bij ons te volgen is. Zo zie je een redelijk ontspannen Rutte, handjes schudden hier en daar, die zich natuurlijk ook wel heel lang heeft kunnen voorbereiden op deze baan. Als je kijkt dat die maanden terug dat al wel duidelijk wordt dat Biden toentertijd nog zijn kandidatuur wel zag zitten. Ja, dat klopt, want dat is onderdeel van de traditie. De Amerikanen hebben een grote stem in wie de NAVO mag leiden. En die traditie is dan verder dat de Europese landen een kandidaat mogen leveren. En Rutte is dus inderdaad gevraagd door Biden een keer. Hij zou ook een keer nee hebben gezegd tegen die post. Hij was toen nog premier. Maar ja, toen kwam daar de val van het kabinet. En in oktober, nou ja, we weten nog steeds niet, bij Rutte weet soms niet, hè, versprak hij zich nou op de lokale Haagse radio of zei hij het doelbewust. Maar in ieder geval, daar zei hij voor het eerst belangstelling te hebben om secretaris-generaal van de NAVO te worden. En daarna kwam er nog een hele soap, want er waren toch ook wat landen die daar hun bedenkingen bij hadden. En dat is niet ongebruikelijk. Alleen wat wel ongebruikelijk is dat dat wat meer allemaal publiek zichtbaar werd. Want we hebben dat allemaal maandenlang kunnen volgen. Ja, want Rutte die moest naar Turkije. Die moest met Orbán zich verhouden. Roemenië lag geloof ik ook nog dwars. Volgens mij had jij daar nog een beschrijving voor. Hoe weten die landen ook alweer, die dwars lagen? Ja, we hadden op een gegeven ogenblik de 3 B's vernoemd naar de hoofdsteden. Boekarest, Budapest en Bratislava. Want dat waren de 3 laatste landen die hun steun nog niet hadden uitgesproken. Nu is het ook echt niet heel erg vreemd dat er landen zijn die wat vragen hebben. Dat is ook gewoon omdat de bondgenoten soms verschillende belangen hebben op het veiligheidsgebied. Bijvoorbeeld Turkije maakt zich heel erg veel zorgen over aanslagen die wel eens in hun land plaatsvinden. Over de zuidflank van het NAVO-grondgebied. Terwijl bijvoorbeeld in de Baltische Staten natuurlijk veel meer angst is voor die Russische agressie die er is. En die landen die vragen dus ook om meer NAVO-militairen op hun grondgebied. Slowakije, we noemden net al met de hoofdstad Bratislava, die wilde bijvoorbeeld meer aandacht voor hun luchtverdediging. Die is daar niet op orde en daar willen ze graag hulp bij van het bondgenootschap. Wat natuurlijk het cruciale thema is Oekraïne. De steun vanuit de NAVO voor Oekraïne in de oorlog met Rusland.
als het gaat over Oekraïne en de toetreding tot de NAVO. Stoltenberg haalde dat ook even aan. Die zei, ze zijn dichterbij dan ooit volgens mij. Wat is de exacte status? Het is denk ik een heel ander traject dan als het om de EU gaat. Het is een ingewikkeld traject en het is ook echt een punt waar over meningsverschillen zijn binnen het bondgenootschap. Er zijn landen, onder andere weer de Baltische Staten, Polen, die eigenlijk het liefst hebben dat Oekraïne zo snel mogelijk gaat toetreden. Maar bijvoorbeeld Duitsland en de Verenigde Staten zijn veel terughoudender. Je zag Nederland altijd een beetje in een middenpositie zitten, een beetje kijken of valt er ergens een compromis te bereiken. En tot nu toe is dat compromis alleen maar een beetje zichtbaar in de taal, want al tijdens een top in Boekarest is ooit toegezegd van Georgië en Oekraïne mogen lid worden ooit van de NAVO. Nou, vervolgens vielen de Russen Georgië binnen en later natuurlijk de Krim met de illegale annexatie en de grote inval in Oekraïne van waar we inmiddels richting de derde oorlogswinter gaan. Dus je ziet daar meningsverschillen over. Voorlopig komt er geen consensus, want dat is altijd nodig voor een besluit binnen de NAVO. De 32 bondgenoten moeten het unaniem eens zijn over zo'n toetreding in de toekomst. En voorlopig is het echt onmogelijk zolang die oorlog er nog is. Maar wat wel al in gang is gezet, en daarom zei Stoltenberg dat ook Oekraïne is dichterbij dan ooit. Het Oekraïense leger wordt al gemoderniseerd naar de zogeheten NAVO-standaard. Ja, precies. Terwijl ik nog eventjes kijk naar het scherm waarop ik kan zien hoe het er op dit moment aan toe gaat. We zien dus nog dat Mark Rutte de nodige handen schudt. Een hele nieuwe wereld, waar hij ook nog iets over zei in zijn speech net. Natuurlijk zijn hometown Den Haag zal hij vaker achter zich moeten laten. Waar hij op het fietsje met het appeltje in de mond, een kopje koffie bij de Indonesische restaurant, waar hij natuurlijk altijd naartoe ging. Ja, dat zal hij natuurlijk nog lastig in Brussel. Ik weet dat er één cateringbedrijf is in Brussel. Heb je geen Indische restaurant, maar één cateringbedrijf met een vrouw die fantastisch Indisch kan koken. En Rutte kan jou bellen voor wat tips? Nou nee, want hij weet er alles van. Want het gebeurde wel eens tijdens een EU-top waar er allemaal liflafjes krijgt te eten, dat hij dan terugging naar de Nederlandse delegatiekamer en deze fantastische kokkin daar Indisch voor hem ging koken. En dat gebeurde ook regelmatig als hij op bezoek was hier op de Nederlandse ambassade in Brussel. Dus wellicht dat er hier binnenkort in de NAVO-kantine op woensdag bijvoorbeeld Indisch wordt gegeten. Ja, even terug naar, dit is ook belangrijk natuurlijk, maar naar de oorlog die er aan de randen van de NAVO plaatsvindt. In het verleden artikel 5, dat is natuurlijk het beroemde artikel, een aanval op één van ons is een aanval op ons allemaal. Dan komt echt de verdediging van de NAVO actief in beweging met misschien militairen ook van eigen grondgebied. Dat is natuurlijk in het verleden bij Amerika geweest, hè, dat daar een beroep op werd gedaan. En nu is dat misschien iets wat helemaal niet zo onwaarschijnlijk meer is als dat het een aantal jaar geleden geleken heeft. Nou, het zal niet heel snel gebeuren dat artikel 5 wordt geactiveerd. Het is inderdaad nog maar 1 keer geactiveerd. Dat was na 9/11, de aanval op het WTC en de aanval op het Pentagon in Washington. Toen heeft de Verenigde Staten dus gevraagd om artikel 5 te activeren. Nou, uiteindelijk is er een grote NAVO-missie ook geweest in Afghanistan. En na de grote Russische inval is artikel 4 geactiveerd op verzoek van een aantal Oost-Europese landen. En dat betekent dat die landen zeggen van wij voelen ons bedreigd en wij willen dat de NAVO bijeenkomt. En dat is toen ook echt heel snel gebeurd. Ja, maar artikel 5 zou dus zijn op het moment dat Polen bijvoorbeeld binnengevallen zou worden. Hoe we natuurlijk wel ziet dat met straaljagers die daar rondgaan, misschien met raketteninslagen, dat het zou kunnen gebeuren dat dan ook een NAVO-land wellicht geraakt wordt. Is dat dan meteen ook artikel 5? Nee, sterker nog, het is al een keer gebeurd dat er een afzwaaier op Pools grondgebied terechtkomt. Het is wel zo dat er dan hier ook in Brussel natuurlijk alle alarmbellen afgaan. En ze waren hier ook heel erg tevreden dat Polen heel erg kalm was gebleven. Dat ze daar heel goed zijn omgegaan met die situatie. Die inderdaad misschien wel voor ons een beetje zoiets van ja, maar dit is toch een aanval dan op NAVO-grondgebied. Nou ja, je ziet dat
die kalmte hoort ook af en toe bij de veiligheidssituatie. Want het betekent natuurlijk nogal wat. Hè? Als de NAVO met artikel 5 in de hand zou reageren. Niemand, Moskou niet, de NAVO niet, zit te wachten op een directe confrontatie met elkaar. Maar het is natuurlijk wel zo dat de NAVO steeds nadrukkelijker is gaan uitspreken dat elke centimeter van het NAVO-grondgebied zal worden verdedigd. En dat is onderdeel ook van de afschrikking van de NAVO. Dat ze echt duidelijk laten blijken aan Moskou van ja, haal het niet in je hoofd, want wij staan klaar. Wij zijn er klaar voor. Ja. Dan hebben we dus Amerika, verkiezingen die eraan komen, Trump of Kamala Harris, wat voor Rutte een heel belangrijk moment zal zijn. We hebben natuurlijk de oorlog dan in Oekraïne, de NAVO-top die volgend jaar in Den Haag komt. China hebben we het nog niet echt over gehad. Wordt hier ook wel aangehaald, want China heeft natuurlijk een grote machtspositie al. Hoe wordt daar vanuit NAVO-perspectief naar gekeken? Nou, de woorden zijn op de NAVO-top in Madrid een aantal jaren geleden aangescherpt. Dus nu wordt China meer gezien als een soort van rivaal. Maar niet hele harde woorden worden gebruikt, want je ziet daar ook weer dat er een beetje verschillend over gedacht wordt. De Verenigde Staten die zijn heel erg voorstander van een hele harde lijn. Maar ja, in Europa, bijvoorbeeld een land als Duitsland, we zien dat nu met de auto-industrie, die hebben natuurlijk enorme belangen ook voor de verkoop van Duitse auto's in China. En over het algemeen zie je dat de Duitsers dan in Europees verband ook wat voorzichtiger zijn als het gaat om de toon richting China. De Europese Unie heeft ook een soort half om half houding richting China. Dus dat zeggen ze van we gaan wel kritisch kijken naar waar we onze economie moeten beschermen. Maar tegelijkertijd zien ze China ook nog steeds als een belangrijke handelspartner. En zo zijn wij hier getuigen van een historische dag waar Rutte net geïnstalleerd is als nieuwe secretaris-generaal van de NAVO. Ook hier in Brussel wordt de hamer gehanteerd. De grap ging nog even rond tussen Stoltenberg en Rutte of wie die nou voor elke vergadering zo pontificaal moet gaan gebruiken of niet. Stoltenberg die ook bij de officiële overdracht nog even zijn vrouw, naar ik meen, bedankte. Voor het aan zijn zijde staan bij deze ongetwijfeld enorm intensieve baan. Stoltenberg die hem Alexander 10 jaar heeft vervuld. Het secretaris-generaalschap van de NAVO. Rutte die in eerste instantie voor een periode van 4 jaar dit zou gaan doen. En daarmee in de voetsporen treedt van Sticker, Nederlander, Jozef Luns, Jaap de Hoop Scheffer en nu dus Mark Rutte. Maar Alexander, als we kijken naar Jaap de Hoop Scheffer, was dat wel een hele andere tijd in de NAVO toen hij secretaris-generaal was. Ja, zeker. Echt de oorlog in Oekraïne heeft de NAVO teruggeworpen, zou je kunnen zeggen, naar de kerntaak. Het verdedigen van het eigen grondgebied. En dat was ook voor Stoltenberg heel bijzonder, want aan het begin van zijn tijdperk was daar dus nog de Franse president Emmanuel Macron die de NAVO zelfs hersendood noemde. En er waren echt soms wel eens twijfels van hebben we het nog wel nodig? Nou, inmiddels twijfelt niemand daar meer aan hier. En Rutte die daar dus als belangrijkste man van de NAVO het voortouw in moet gaan nemen. Blijf bij ons bij deze live-uitzending van de Telegraaf, want het ceremonieel is nog niet voorbij. We hebben zo meteen nog de ontmoeting van Rutte, de nieuwe secretaris-generaal, met het personeel van de NAVO hier bij dit gigantische complex in Brussel. Wat correspondent Alexander Bakker al zei, iets weggeeft van een enorme terminal van een luchthaven waar de beveiligingsmaatregelen uiteraard natuurlijk voor zo'n militair bondgenootschap groot zijn, zeer groot zijn. En daarna is er nog een persconferentie, allemaal live te volgen bij de Telegraaf. Dus blijf bij ons.
Nu zijn we op de plek waar de officiële installatiedag van Mark Rutte in elk geval voor de media aan zijn einde komt. Want hier zal zo de persconferentie plaatsvinden. Waar met vuur aan de schenen wordt gelegd door de internationale pers. Alexander Bakker, onze eigen correspondent hier in Brussel. Daarnet was er ook even een moment, was wat onduidelijkheid of dat nou wel of niet voor iedereen te zien was. Nou, het was uiteindelijk wat beslotener. Maar daar was al het personeel van de NAVO bij aanwezig. Ja, helemaal besloten was het dus niet. Want er stonden inderdaad honderden mensen in de grote hal hier van het NAVO-hoofdkwartier. Om Jens Stoltenberg uit te zwaaien. Hij is hier 10 jaar de baas geweest. Maar natuurlijk ook om de nieuwe secretaris-generaal welkom te heten. Want voor dat moment met het personeel was de officiële machtsoverdracht met een hamer. De voorzittershamer van de Noord-Atlantische Raad. Die werd officieel overgedragen aan Rutte. En dat was ook het moment waarop hij zich dus de NAVO-baas mag noemen. Ja, zeker een grote organisatie dan de NAVO als je ook kijkt naar dit imposante gebouw. Heb je daar een beetje zicht op de NAVO en ook hoe de machtspositie daarvan is in Brussel? Hoe er naar gekeken wordt, hoe er naar de positie van Rutte gekeken wordt? De NAVO is natuurlijk voor Europa en Noord-Amerika een ontzettend belangrijke organisatie. Want ja, de hele veiligheidsstructuur ook van Europa die is helemaal verweven met de NAVO. Ja, dat klinkt een beetje ingewikkeld, maar het komt erop neer dat als iemand een Europees land die lid is van de NAVO zou aanvallen, iedereen precies weet wat ze moeten doen. En dit is het kloppende hart van de alliantie, het hoofdkwartier. Er werken hier honderden medewerkers, maar ook heel veel diplomaten. Alle bondgenoten hebben hier ook een eigen ambassade, een permanente vertegenwoordiging. Dus er is hier ook een Nederlandse verdieping. Dat is echt een diplomatiek gebied, zoals je dat ook bij een ambassade ziet. Keurig met een vlag en wapenschild van Nederland. Waar dus ook allemaal Nederlanders het diplomatieke en militaire werk wat hier allemaal plaatsvindt voorbereiden. Ja, en als je kijkt naar Mark Rutte, die nu het stokje over heeft genomen van Jens Stoltenberg. Wat zijn, denk jij, een beetje de verwachtingen binnen die honderden NAVO-medewerkers van wat ze gaan meemaken met Mark Rutte als hun baas? Nou ja, ze zullen misschien ook wel gehoord hebben dat Mark Rutte natuurlijk niet zo van de rangen en standen is. We kennen allemaal de beelden uit Den Haag en die gingen ook echt de hele wereld over. Waarbij het kopje koffie op de grond viel en dat hij dat zelf wilde schoonmaken. Die beelden hebben ze hier vast en zeker ook gezien. Dus ze hopen, denk ik, dat het iemand is die gewoon tegen iedereen gedag zegt. Maar natuurlijk meer op het serieuze niveau als het gaat om het werk wat hij moet doen. Ja, hopen ze denk ik vooral eigenlijk dat het een soort Stoltenberg 2.0 gaat worden. Want over hem waren ze heel erg tevreden. Hij heeft de NAVO de afgelopen jaren door een hele spannende periode geloodst. En die spannende periode is natuurlijk met de oorlog in Oekraïne nog niet voorbij. En als we het hebben over Mark Rutte als politicus, dan is hij natuurlijk de langzittende premier van Nederland geweest. Is er natuurlijk op een gegeven moment ook veel kritiek op hem gekomen als het gaat over het niet hebben van actieve herinneringen. Teflonmannetje, alles glijdt een beetje van hem af. Er zijn natuurlijk ook tragische gebeurtenissen geweest. Denk aan Groningen, aan de toeslagenaffaire. Zijn dat nou aspecten waar hij hier als NAVO-baas ook mee te maken kan gaan krijgen? Of is deze baan toch wezenlijk anders? Ja, dat is echt wel heel anders. De Rutte van die geen actieve herinneringen meer heeft, dat was echt de politieke Rutte. Hij zit hier in een andere rol als secretaris-generaal. En hij zal dus ook een paar dingen moeten laten die hij wel in Den Haag deed. Af en toe ook wel eens improviseren. Dat hij, ik zou bijna willen zeggen met een beetje Haagse bluff ergens een antwoord op gaf. Wat dan soms inhoudelijk ook niet helemaal klopte, maar wel heel overtuigend overkwam. Dat kan hier niet. Hij moet hier echt precies weten waar hij het over heeft. Kan zich geen fouten permitteren. En dat maakt hem misschien straks af en toe ook wel een beetje saai. Want ja, Stoltenberg, al zijn teksten waren heel erg gescript en daar week hij ook nooit van af. Saai, maar ook heel belangrijk voor de veiligheid. Want je wil niet iets verkeerd zeggen. Want hij vertegenwoordigt hier wel een hele grote militaire alliantie met kernmacht als Verenigd Koninkrijk en de Verenigde Staten. Ja. En wat natuurlijk heel fascinerend is als je het over de NAVO hebt, dat de vijandschap ten opzichte van de NAVO natuurlijk is toegenomen. En dat Rusland echt heeft gezegd van we willen die NAVO-dreiging van onze grenzen afhouden. Hè. Dat noemen zij ook als argument om Oekraïne dan binnen te vallen. Dus wat dat betreft zitten ze echt
in het geopolitieke schaakspel. En zijn er echt oorlogen aan de rand van het NAVO-gebied. Ja, dat klopt. En zelfs in Nederland, waar we ons toch wel vaak veilig wanen, zijn we misschien helemaal niet zo heel erg veilig. We hebben de verhalen natuurlijk gehoord over Russische onderzeeërs voor onze kust. De Russen zitten daar tussen de windmolenparken. We hebben daar natuurlijk ook allemaal belangrijke kabels liggen. Onder andere dataverbindingen. Ja, we moeten er niet aan denken dat bijvoorbeeld in Nederland 5 dagen het internet er helemaal uit zou liggen. Dus ook die cyberdreiging, die is er dus al volop. De Russen zijn al her en der dus op dat NAVO-grondgebied actief met spionage en dit soort hybride aanvallen. Ja, wat valt jou op tot dusver in deze live-uitzending van de Telegraaf, deze installatiedag van Rutte? Wat haal jij daaruit? Wat vind je opvallend aan de manier waarop het gaat? Nou, ik zag vooral bij binnenkomst een glunderende Rutte. Ook iemand die er zin in heeft. Ik denk dat hij het maar niets vond dat hij maandenlang een beetje moest wachten tot het 1 oktober zou worden. Maar natuurlijk ook, als je heel goed luistert naar de teksten, de NAVO-standpunten, die wijken geen millimeter af van wat Stoltenberg de afgelopen tijd heeft gezegd. En daar is hij al goed ingeburgerd binnen het NAVO-protocol, zou ik willen zeggen. Stoltenberg heeft dit dus 10 jaar gedaan. Die maakte ook nog een soort grapje van, ik ga nu echt uit Brussel weg. Ja. Maak je geen zorgen. Hoe lang gaat het NAVO-lidmaatschap van Rutte op zijn minst duren? Nou, in ieder geval 4 jaar. Maar het is inderdaad mogelijk om de termijn te verlengen. Langzittende secretaris-generaal was Jozef Luns, een Nederlander. Rutte was al de langzittende premier. Dus wellicht ook straks de langzittende secretaris-generaal van de NAVO. Dat weten we natuurlijk nog niet. Het zal ook afhangen van hoe lang hij er zelf zin in heeft. Maar ook aan de behoeften. En op dit moment is Rutte als het oliemannetje die meningsverschillen altijd weet op te lossen, uitermate handig. Ze wilde hier ook graag iemand met regeringservaring. Die dus ook in zijn telefoon alle nummers van presidenten en premiers al heeft staan. Die dus eigenlijk direct dat stokje kan overnemen van Stoltenberg. Zonder enorm ingewerkt te moeten worden. Jij gaat deze persconferentie zo in deze zaal bijwonen. Wij zullen dan even op een andere locatie staan om de live-uitzending weer een vervolg te kunnen gaan geven. Misschien hebben we nog heel even om naar buiten te lopen. We mogen niet alles hier bij de NAVO. Jij bent daar heel strikt in. Maar misschien leuk om de kijkers even mee te nemen. Ook hoe het NAVO-complex er ook van buiten uitziet. Misschien dat je nog een bepaalde inzichten kunt geven. Terwijl ik hier eventjes een flesje water pak. Want dit is dus inderdaad de persconferentiezaal. Nou, we zien dat hier ook beveiliging is, wat allemaal zeer strikt is hier natuurlijk, logisch op dit NAVO-grondgebied. En dit NAVO-gebouw Brussel is natuurlijk, Alexander, zeg ik even tegen jou, dat is natuurlijk ook de logische locatie om dan de NAVO te huisvesten. Ja, dat klopt. Dat is ook wel weer een stukje geschiedenis, want het NAVO-hoofdkwartier stond in Parijs. Maar de Fransen hebben een haat-liefde verhouding met het bondsgenootschap, zou je wel kunnen zeggen. Ze doen nog steeds niet aan alles mee. Dus bijvoorbeeld in de nucleaire afschrikking, als daar een vergadering over is, dan zit Frankrijk er niet bij. Ook al hebben ze dus kernwapens. Maar ook dat het NAVO-hoofdkwartier hier staat, dat heeft te maken dat de Fransen er een tijdje uit waren. En toen is dus de NAVO verhuisd naar Brussel. Het oude hoofdkwartier staat hier aan de andere kant van de weg. Dat heeft nu nog een tijdje dienst gedaan als speciale rechtbank voor de rechtszaak over de aanslagen die hier op luchthaven Zaventem waren. Het is natuurlijk goed beveiligd, dus het is een beter beveiligde rechtbank kun je hier bijna niet wensen. En dit nieuwe hoofdkwartier staat er inmiddels ook alweer een ruime tijd en is groot. Maar ik heb ook al een keer gerucht gehoord dat het misschien niet groot genoeg is. Want de NAVO groeit natuurlijk. Nog niet zo lang geleden zijn Zweden en Finland natuurlijk lid geworden. Ja, Zweden en Finland die ook zich bij de NAVO hebben aangesloten vanwege de dreiging en de oorlog in Oekraïne. Misschien is het mooi, Alexander, want wij liepen hier net naartoe. 2 uur geleden inmiddels, nadat Rutte het doorstepmoment had. Het moment waarin ze de hand schudden voor de vlaggen van de landen die lid zijn van de NAVO. En nadat een krans was gelegd ook voor de slachtoffers die gevallen zijn tijdens het strijden van de NAVO. Maar misschien is het leuk om even naar dat monument te lopen. Alexander houdt het altijd heel goed in de gaten. Ja, het is zo dat je hier niet overal mag filmen.
Dus, en dat heeft natuurlijk allemaal met veiligheidsredenen te maken. Denk jij dat we nog even het monument van MH17 hoor mij nou, van WTC kunnen laten zien? Wellicht kunnen we het vanaf hier een beetje zien. Jij wil natuurlijk niet je accreditatie kwijtraken door een brutale verslaggever uit Nederland. We zijn hier te gast, dus we moeten ons houden aan de normen, de waarden en de regels hier. Maar inderdaad, dat monument is een stuk puin van het WTC. En een heel bijzonder moment ook natuurlijk voor de Verenigde Staten. Elk jaar een grote herdenking. Maar het is ook het eerste moment waarop een lidstaat, een bondgenoot, artikel 5 heeft laten activeren. Een aanval 1 is een aanval op alle. Het belangrijkste artikel van het verdrag van Washington. Dat is het basisdocument, de oprichting van de NAVO. Nederland was een van de stichtende landen ook. En er is dus ook voor dat bijzondere moment in die NAVO-geschiedenis echt een zwarte bladzijde, een speciaal monument. En aan de andere kant zie je een stukje Berlijnse muur. Wat natuurlijk ook symbool staat, de val van de muur voor de eenwording weer van Europa. Want inmiddels zijn ook heel veel landen die vroeger achter het ijzeren gordijn zaten, lid van het bondgenootschap. Ja, dankjewel voor deze uitleg. Ik begrijp wat jij zegt, want in de NAVO werkt het allemaal vrij strikt, dat we ook niet alle medewerkers aan beeld kunnen brengen. Ik denk dat dit een mooi moment is om weer even terug te schakelen naar de studio. Blijf vooral bij ons, want over een minuut of 20 is die grote persconferentie, eigenlijk de vuurdoop van de nieuwe secretaris-generaal Mark Rutte met de internationale pers die hier in grote getalen aanwezig is. Er was net nog een buitenlands verslaggever die zei gekscherend, krijgen jullie een special treatment? Nu Mark Rutte als jullie landgenoot, secretaris-generaal. Dus ik zei nou, de massagestoelen waar cameraman Marius in gaan, die staan al opgelijnd. Dus daar gaat de hele Nederlandse pers zo even bijkomen van deze ochtend. Nee, zonder gekkigheid. Het is natuurlijk een historische dag om dit mee te maken. De 4e Nederlander die secretaris-generaal van de NAVO wordt, Mark Rutte. Op een politiek, internationaal, zeer boeiend en toch beladen moment gaat Rutte het van Stoltenberg overnemen. En de persconferentie zo ook nog live bij de Telegraaf. Dus zullen wij dit nog afsluiten. Dus blijf vooral bij ons.
Elk moment begint de persconferentie van de nieuwe secretaris-generaal van de NAVO, Mark Rutte. De persconferentie die natuurlijk massaal door de internationale pers met aanwezigheid wordt verrijkt. Dat dus zometeen om 11:30, dus blijf bij ons. Het is het laatste moment van deze live-uitzending van de Telegraaf. Het laatste moment dat wij als media ook kunnen meemaken van de installatie van Mark Rutte als secretaris-generaal, die het stokje van Jens Stoltenberg overneemt. Ik kijk eventjes op mijn scherm. Ik zie inderdaad dat over 2 minuten de persconferentie gaat beginnen. Nou ja, terwijl we hier nog de internationale media zien die bezig is in dit NAVO-gebouw om verslag te doen. Ja, hier zien we de historie van de NAVO. We zitten nu in een gebouw dat er nog niet zo heel lang staat, vertelde correspondent Alexander Bakker ook. Maar dit is dan toch wel even aardig. Een stukje geschiedenis naar de mensen toe. Het bureau van de secretaris-generaal van de NAVO in het verleden dus. En we zien hier ook een fotogalerij met alle voorgaande secretaris-generalen. Nou, je ziet daar dus Jens Stoltenberg, maar je ziet bijvoorbeeld ook daar Jaap de Hoop Scheffer, die ook als Nederlander deze functie heeft bekleed. Met daarvoor nog lunch en daarvoor sticker. Dus zo is Rutte de 4e in de rij. Maar wel een heel bijzonder moment voor Mark Rutte om secretaris-generaal van de NAVO te worden. Want er is natuurlijk heel veel onrust in de wereld. Heel veel onrust aan de randen van het NAVO-grondgebied natuurlijk met de oorlog in Oekraïne. En daar zullen ongetwijfeld ook vragen over komen bij die persconferentie. Er zullen natuurlijk ook Amerikaanse journalisten bij aanwezig zijn. Wat een interessant thema is natuurlijk het feit dat 2% van het nationaal product, van het bruto nationaal product, besteed moet worden aan de NAVO. Dus er moeten investeringen naartoe van alle NAVO-lidstaten. Nou, heel veel landen die komen daar nog niet aan. Het leidde tot frustratie bij Donald Trump, die dat ook zeer duidelijk maakte, dat het toch de bedoeling is dat alle landen die bijdrage gaan leveren. Die bijdrage die ook nodig is, zo wordt verondersteld, om natuurlijk als NAVO goed te kunnen optreden. En de dreiging die zich voltrekt aan de randen van NAVO-gebied weerstand te kunnen bieden. De NAVO die ook is uitgebreid natuurlijk nog met de Scandinavische landen, onrust bij de Baltische Staten. Dus zo kan Mark Rutte meteen vol aan de slag met de persconferentie hier, maar ook heel veel belangrijke momenten die er aan gaan komen. Ja, we zijn er de hele ochtend al bij deze installatiedag van Mark Rutte. Een hele ontspannen Mark Rutte zien we, ook wel een glunderende Mark Rutte die vanochtend vroeg met Stoltenberg een krans legde ter nagedachtenis en eerbetoon van zij die gevallen zijn in strijd voor de NAVO. Daarna hadden we dan het officiële handschudden moment, waar het ons ook nog even lukte om kort wat te vragen aan Mark Rutte. Ik vroeg hem ook of hij niet toch, wat hij eerst had gezegd, leraar bij een VMBO-school in Den Haag wilde zijn. Wanneer is nou dat moment gekomen dat hij toch besloot om voor deze functie te gaan? Nou ja, goed, hij is natuurlijk ook door Biden toentertijd ook nog benaderd. Heeft dat eerst afgehouden omdat hij nog druk was met de nationale politiek. Maar nadat hij er over na had gedacht en ook met de internationale ervaring die Rutte in de loop van de jaren heeft opgebouwd, zag hij dat toch als een kans om deze functie te bekleden. Nou, toen begon natuurlijk ook nog een soort sollicitatieronde die Rutte moest doen. Was eigenlijk wel gek dat hij als demissionair premier als individueel persoon in het vliegtuig stapte, bijvoorbeeld naar Erdogan, om met hem te gaan praten. Turkije die nog de nodige vragen had. Hij heeft nog Orbán ook ontmoet. En toen die uiteindelijk overstag gingen, was daar daadwerkelijk het moment dat Rutte zeker wist dat hij de NAVO-baas zou gaan worden. En vandaag is daar dan de bekrachtiging van. En gaat Stoltenberg, die hier 10 jaar lang secretaris-generaal is geweest, deze NAVO-arena verlaten en zal Rutte het over gaan nemen. En zo begint een nieuw groot hoofdstuk in Rutte's politieke carrière, die nu natuurlijk ook een militaire karakter gaat krijgen hier bij de NAVO. Rutte dus ontspannen, Stoltenberg ook wel ontspannen. Zijn vrouw zat op een gegeven moment nog achter hem toen daar een officiële overdracht was. Hij bedankte zijn vrouw, zei: nou, het is nu echt tijd voor mij om Brussel te verlaten. En Rutte, toen hij het woord voerde, benadrukte meteen hoe belangrijk het is dat Oekraïne zich bij de NAVO kan aansluiten. Hij benadrukte hoe belangrijk het was dat de NAVO-landen intensief met elkaar gaan samenwerken om ook een vuist te kunnen maken in deze onzekere tijd op dit continent. Dus dat is waar Rutte mee aan de slag gaat. Ik kijk nog even opzij. We kunnen nog wel even een stukje hier rondlopen, want zo ziet dat er dan dus uit. Het is wel aardig, terwijl ik nog even de water uit mijn zak haal. Zo ziet dat er hier dus uit. Het NAVO-gebouw, wat iets weggeeft van een enorme luchthaventerminal. Terwijl de internationale pers ook voor dit doek
de live-uitzendingen doet. En daar beneden, Marius, zien wij de ingang van de persruimte. Waar onze collega Brussel-correspondent Alexander Bakker bij aanwezig is. Om ook eventueel nog wat te kunnen vragen. Of in elk geval scherp de persconferentie te kunnen volgen. Rutte die daar om 10:30 zou arriveren. Dus dat zal elk moment gaan gebeuren. Ja, zo is het nog wel aardig om te vertellen dat als je hier bij de NAVO bent en je bent politiek Den Haag gewend, dat het een enorm verschil is. Het is natuurlijk een militair bondgenootschap waar enorme veiligheidsprotocollen aanwezig zijn. Waar je niet zomaar even gemakkelijk rond kunt lopen om met iedereen te praten. Dus zullen we ook een andere Rutte gaan zien dan we misschien in Den Haag gewend waren. Correspondent Alexander Bakker vertelde het al even, hè, waar hij ontspannen het appeltje had, op de fiets natuurlijk naar zijn werk ging. Ja, hier zal het allemaal toch een stuk formeler, een stuk strakker geregeld zijn. Een slip of de tong is, of misschien een beetje een gekunstelde uitspraak of een handige uitspraak, zal die hier misschien minder snel gaan maken in de debatten. Omdat het allemaal zeer protocolair, zeer strikt is. Natuurlijk zeer belangrijk ook wat de baas van de NAVO allemaal vertelt. Dus ik ben ook heel benieuwd bij de persconferentie die elk moment gaat beginnen. Wat voor Rutte we dan ook te zien gaan krijgen. Mark Rutte die ook nog even vakantie heeft kunnen vieren de afgelopen maanden om zich voor te bereiden. Afgelopen weken om zich voor te bereiden op deze belangrijke taak die hem wacht. Secretaris-generaal van de NAVO. Brussel, we zijn gisteren nog in het miljardairskwartier geweest. Dat is waar Stoltenberg zijn residentie had in een enorme pand ter waarde van 12 miljoen euro. Als ik de media moet geloven. Of Rutte daar echt permanent gaat wonen, dat lijkt niet heel waarschijnlijk. Hij zal misschien gaan hoppen vanuit Den Haag ook weer hier naar Brussel. Het zal vermoedelijk wel een plek zijn waarin hij met hoogwaardigheidsbekleders wellicht zal samenkomen. Zoals we dat ook bijvoorbeeld in het Katshuis hebben gezien toen hij nog premier van Nederland was. Maar het is een hele andere wereld voor Mark Rutte dan de Haagse politiek, dan het torentje wat hij gewend was. Dus ik zou zeggen, blijf bij ons. Elk moment dan schakelen wij door naar de persconferentie van Mark Rutte. Zijn eerste persconferentie als secretaris-generaal van de NAVO.
En daar zijn we nog even in deze live-uitzending van de Telegraaf. Want we wachten nog op het moment dat Mark Rutte, de internationale pers, hier te woord gaan staan. Is nog wel even interessant om zo door dat NAVO-gebouw te lopen. Want dan komen we uit bij de plek waar Mark Rutte zojuist het personeel van de NAVO toesprak. Er waren toch al vele honderden mensen die daarbij aanwezig waren. Natuurlijk ook een bijzonder moment voor al die medewerkers. Dat ze dus nu een nieuwe secretaris-generaal gaan krijgen. Dat gebeurde hier. In deze enorme conferentiezaal. Dit stond echt tot op de nok toe gevuld met medewerkers van de NAVO. En dat was een van de vele momenten die Mark Rutte had als nieuwe secretaris-generaal. Het begon met een kranslegging die hij vanochtend had. Waarin hij zijn eerbetoon betuigde aan zij die gevochten hadden voor de NAVO en daarbij het leven hebben verloren. Daarna was daar dan die officiële handdruk die plaatsvond. De handshake met Rasmussen of met Stoltenberg, waarin hij uiteindelijk het stokje overdroeg. Daarna was er de officiële overdracht met veel ceremonieel, waarbij we dus ook de hamer overdracht zagen. De hamer die Stoltenberg gebruikte en die Rutte nu ook mag gebruiken. Stoltenberg zei nog van, nou ja, of je hem nou bij elke vergadering moet gebruiken, weet ik niet. Maar in ieder geval is hij nu in het bezit van Mark Rutte. En daarna sprak hij dus op de plek die ik net liet zien het personeel van de NAVO toe. En nu is het wachten totdat de persconferentie plaats gaat vinden. De persconferentie van Mark Rutte met de internationale pers. Ik pak nog even het watertje mee, want zo is het ook wel. We lopen nog even naar de andere kant toe in dit NAVO-gebouw. Want hier beneden is die persconferentie waar correspondent Alexander Bakker ook bij aanwezig is namens de Telegraaf. Wij zullen na afloop ook nog even hem vragen wat zijn belangrijkste bevindingen van deze dag zijn. En zo gaat Mark Rutte als vierde Nederlander secretaris-generaal van de NAVO worden. Terwijl we hier nog zien hoe de media hier opgesteld staat. En is het wachten totdat de persconferentie elk moment kan beginnen. We zagen een toch wel redelijk ontspannen dag. Om hier binnen te komen is het allemaal natuurlijk zeer strak geregeld. Opperste staat van beveiliging. Maar als je uiteindelijk dan hier binnen bent en je ziet Rutte aan het werk en Stoltenberg aan het werk, is het eigenlijk best wel ontspannen. En zo kunnen wij eventjes richting de persconferentiezaal gaan lopen. Terwijl deze cameraman me inmiddels boos aankijkt, omdat wij een paar keer al door zijn beeld zijn gelopen. Dus misschien dat we daar ook nog heel eventjes op kunnen wachten tot hij zijn live uitzending heeft afgerond. Oh, er is nog een trap. Pakken we die trap naar beneden, want dan komen we uit bij de zaal waar de persconferentie uiteindelijk plaats gaat vinden. Die ook live te volgen is op de site van de Telegraaf. Terwijl we hier nog historische momenten zien. Ik zie daar nog Kennedy. Ik zie hier nog ook, volgens mij is dat het voormalige NAVO-gebouw wat Alexander Bakker vertelde in Parijs voor de Eiffeltoren. En zo wachten we even totdat die persconferentie gaat beginnen. En dat is dan hier beneden in dit enorme NAVO-gebouw. Ik heb ook nog heel even contact met de redactie probeert te krijgen. Op deze manier lopen wij richting de zaal waar die persconferentie plaatsvindt. Blijf vooral bij ons bij deze live-uitzending van de Telegraaf. Want ik ben heel benieuwd hoe Mark Rutte zich uiteindelijk gaat verhouden tot de pers bij de persconferentie die hier plaatsvindt. En dat zal dus uiteindelijk hier gaan beginnen. Wij schakelen door naar het beeld van de NAVO zelf die de persconferentie uitzenden. En daarna komen we weer hier terug om deze bijzondere dag voor Nederland, bijzondere dag voor Mark Rutte, om die af te sluiten.
Go ahead, sir. Yes. Good afternoon. And I'm glad to see all you here today. Brussels has one of the largest international press corps in the world. And I'm looking forward to be working with you. First, I want again to express my profound gratitude to Jens Stoltenberg for the tremendous job he has done in the past 10 years. Few leaders of this alliance faced a more challenging geopolitical environment. But Jens steered us through difficult times with a steady hand. He played a big part in making today's NATO stronger than ever, and he leaves behind an enduring legacy. I also want to thank the 32 allies for their trust and confidence, for choosing me as his successor. I'm deeply honored to serve as Secretary-General of NATO, the most successful political military alliance in history. But NATO allies face serious challenges, and we have work to do. At the Washington summit, allies set a clear course towards a safer world for the 1 billion people we serve. Now, it is my job to ensure that we collectively implement these decisions and continue to adapt our alliance to a more complex world. All 32 allies have their unique role to play, and there's nothing we cannot achieve together. I have 3 priorities. Ensure we have the capabilities to protect against any threat. Support Ukraine in fighting back against Russian aggression. And addressing the growing global challenges to Euro-Atlantic security. First, on our military capabilities. NATO's core mission is to ensure our collective deterrence and defense. Over the past decade, we have made tremendous progress in ensuring we have the forces and capabilities to deter and defend against any threat from any direction. But we must go further and faster to meet the enormous challenge ahead. We need more better equipped forces, a more robust transatlantic defense industry, increased defense production capacity, greater investment in innovation, and secure supply chains. Allies are already stepping up with plans to acquire thousands of air defense and artillery systems, many hundreds of modern aircraft, mostly 5th generation F-35s, as well as substantial high-end capabilities. But to truly match our capabilities with our needs, we need significantly more defense spending. And I will work with allies to ensure that we invest enough in the right areas and that we shoulder the burden for our collective defense equitably. We must each pay our fair share. My next priority is support for Ukraine. I've traveled to Ukraine several times in recent years. To Odessa, Kyiv, Bucha, Borodyanka and Kharkiv, close to the Russian border, where I witnessed firsthand the brutality of Russia's war of aggression and the bravery of Ukraine's people in their fight for freedom. Supporting Ukraine is the right thing to do, and it is also an investment in our own security. Because an independent and democratic Ukraine is vital for peace and stability in Europe. And the cost of supporting Ukraine is far, far lower than the cost we would face if we allow Putin to get his way. I know from personal experience, with the downing of flight MH17, how the conflict in Ukraine is not contained to the front lines. It was a tragedy that shook my country 10 years ago, one that must never be repeated. At the Washington summit, allies agreed a support package for Ukraine, including with a NATO command, a long-term financial pledge and an irreversible path to membership. I will work with allies to ensure that we fully implement our decisions and that we continue to bring Ukraine ever closer to NATO. NATO's focus must remain obviously on the Euro-Atlantic security, keeping our 1 billion people safe. But the threats we face
are increasingly global. Therefore, I will deepen our partnerships with like-minded nations, near and far, that share our values. The European Union is NATO's unique and essential partner. There is potential to boost our cooperation in many areas, from supporting Ukraine to countering hybrid threats. We will also increase our engagement with partners across the Middle East, North Africa and the Sahel regions to foster stability in our southern neighborhood. We must do more to counter the threat of terrorism to our nations and our populations. And further afield, we will enhance cooperation with our Indo-Pacific partners. Through its support for Russia's military industry, China has become a decisive enabler of Russia's war in Ukraine. China cannot continue to fuel the largest conflict in Europe since the Second World War without this impacting its interests and reputation. Russia is also receiving support from North Korea and Iran that allows it to sustain its illegal war. Later this month, Australia, Japan, New Zealand and South Korea are participating in a NATO Defence Ministerial for the first time. I look forward to welcoming them and forging a shared approach to our shared challenges. Finally, I want to thank all the men and women in uniform serving our alliance. You put into practice the defense of our freedoms every day, often at great risk to yourselves. Thank you for your service. I look forward to working with all of you, and I cannot wait to get started. And with that, I'm ready to take your questions. Thank you, Secretary-General. We'll start with the BBC, please. Thank you very much. Jonathan Beale, BBC Secretary-General. Congratulations on your appointment. Could I just ask you two questions? The first is, the last Secretary-General made clear that he supported Ukraine in its request to use Western-supplied long-range weapons like Storm Shadow, ATACMS, to hit military targets inside Russia. What is your position on that? Do you support Ukraine in its request for Western countries to lift those restrictions, and will you be asking Western countries to do that? My second question is, you've yourself talked about the need for significant more defence spending. I just wondered whether you think you set a good example as the Dutch Prime Minister. You spent 10 years before you reached 2%. That was 10 years after NATO allies met in Cardiff to agree the 2% goal. Do you think you practice what you preach? No. I'm happy that the Netherlands is now at 2%. Obviously, the 23rd, 24th of February 2022 was a wake-up call for many, also for my country, and I'm very happy that we are now at 2%, but obviously you have a point here that we should have done this earlier. Then on your other question, let's not forget Ukraine is fighting a war of self-defense. And that means that Ukraine has the right to defend itself. And as we know, international law, and according to international law, this right does not end at the border. So that means that supporting Ukraine's right to self-defense means that it is also possible for them to strike legitimate targets on the aggressor's territory. At the end, it's up to each ally to determine its support for Ukraine. That's not up to me. This is for the individual allies in their relationship with Ukraine. And we also have to be clear that not one single weapon alone will win the war. But obviously this is an important debate. How do you support Ukraine's request? Well, I can understand Ukraine's request. I understand. So I'm with Jens Stoltenberg on this and what he said before. But in the end, it is up to each ally to decide what they want to do. And when I look at the particular allies which are involved here, they have now, for example, the United States and their leadership, they have spent tens of thousands, tens of billions in dollars to support Ukraine's right to self-defense. And let's be clear, Ukraine likely would not exist as a country today without the US support.
Okay, we'll go to NPR Deutsche Welle. Terry? Hi, thanks. Over here, Terry Schultz. Nice to meet you, nice and to meet you. Welcome to NATO HQ. Thank you. I've covered four. You're the fourth Secretary General that I've covered, and to be fair, all of them come in saying that they're going to improve the cooperation with the European Union. Maybe you have more EU experience than the rest, so I'm interested in specifically how you're going to do this. Is this going to help on military mobility? And on the capability targets, you've got new defense plans, biggest revamp in decades. How are you going to help the SACEUR come up with these increased number of troops that they've promised? What are you going to do specifically about production capability? You've been NATO's been saying for years, increase production capacity, and they're still not there. You've got lower stocks. What are some specifics you're going to do to get NATO to the war-fighting capability that it's promising with these new operational plans? Thanks. Yeah, very good question. Maybe first to start with NATO EU. Of course, I'm good friends with all the senior leaders in EU, and I'm looking forward to work with them. And I will have meetings soon scheduled with the incoming President of the European Council and with the President of the European Commission, who will continue in that role, and of course the other main players. And I welcome, I must say, EU's efforts to defense. I think there is a clear recognition, both on the side of NATO and on the European Union, that we both value a more capable European defense. Of course, being complementary to and interoperable with NATO. But that's also what I hear back from the EU side. Nobody wants parallel structures, or nobody wants, let's say, duplication, what NATO already is doing. So I think we can be on one page on this. But clearly also the EU has to now think about how to implement all these policies. And I'm really looking forward to work with them in conjunction, because at the end we have the same goal, and that is to keep also this part of the world safe. On industry, this is clearly for me a priority. Because without a strong transatlantic defense industry, there can be no defense. That's clear. Well, in the past few years, let's agree that we have seen a marked increase in defense production across the lines. We are producing more shells, more ships, and more missiles than we have done for decades. So that is the positive. But we need to go further. We need to go faster. That is for our own deterrence and defense, but also in support of Ukraine. I think NATO has the tools to help increase production, aggregate allied demand, for example, and deliver capabilities. And also at the Washington Summit, as you know, the Defense Industrial Pledge was agreed, and I will be delivering on that pledge in the coming month. So this is a clear priority, and I'll work with my team and with allies to make sure that we ramp up defense production, that we look into the reasons why sometimes it is difficult for companies to do that. There might be this issue of more longer-term contracts, which I'm hearing, and there are other issues, and you probably have heard the same. So we have to work on them and make sure that there is no excuse for anyone not to have a bigger defense production in overall size than we have at the moment. Thank you. I'll go to Reuters over there at the end. Secretary General Andrew Gray from Reuters over here. Yes. Hi. Hello. A simple question. Is Ukraine winning the war against Russia's invasion? And what can you and NATO allies do to change the reality on the battlefield? Well, clearly, Ukraine is fighting this war of self-defense. And as you know, I'm absolutely impressed by what Ukraine is doing. They have shown with courage, they have shown also with creativity. They can push back the Russian forces. When you ask me what is the situation now on the battlefield, clearly it's not easy, it's difficult. There's on the one hand Ukraine's army, as you know, holding on part of the Kursk region in Russia. But we also have seen Russian forces making some limited gains on the battlefield this year. But that progress, don't forget, has been costly. Recent estimates I'm getting, and probably you also, of Russian losses run at about 1,000 killed
or wounded a day. 1,000 killed or wounded a day. And that is on top of the total of 500,000 already killed or wounded. And therefore it is crucial that because of this continuing Russian onslaught, that allies are providing the billions of additional aid. And as you know, allied leaders will be at Ramstein in a few weeks to address Ukraine's most urgent battlefield needs and to coordinate the further support. Okay. Over to ZDF. Meneer Rutte, Piet Ekman, ZDF. U spreekt over de niet aflatende steun aan Oekraïne. Maar die steun aan Oekraïne ligt heel moeilijk, zowel in Amerika, toenemend moeilijker in Amerika en ook bij de Europese bondgenoten. Wat denkt u, wat kunt u daaraan doen en hoe lang is dit nog vol te houden? En de tweede vraag is, denkt u dat u tijdens uw ambtstijd als generaal-secretaris van de NATO, dat u nog gaat meemaken dat Oekraïne werkelijk lid wordt van de NATO? Well, the first question is on whether the support for Ukraine will continue, both on the European side as well as on the US side. And I'm absolutely optimistic about this. Because everyone I speak with in America, on the Republican side, on the Democrat side, but also here in Europe, understands that if Russia would win in Ukraine, if Putin would get what he wants, that would ultimately mean that our security situation is in a much more difficult state. That it means that he would gain 1/4 of his territory and 1/4 of his population extra. So this is the direct defense impact it would have. And obviously this is also about our values, why we are helping and defending Ukraine. I worked with Donald Trump for 4 years. I've been in close talks with Kamala Harris. I respect them both very much. I am absolutely convinced that on this issue, they both see what is necessary. And when you take, for example, President Trump, thanks to him, we pushed up the defense spending. We sped up the defense spending since the summit here in 2018 particularly. But also what he said on China is now very much taken on board, I think, by many of us. Kamala Harris has a record as vice president and now as a candidate in defending American values. So I think on the US side, it will be hard work to make sure that we all stay united. But at the end, I'm convinced that we all understand why this is necessary, because our defense and our values are at stake here. So this is very fundamental. Your other question was on... Yes, well, clearly, as I said in my introductory remarks, there has been the language in Washington on Ukraine and that their future place is in NATO. Of course, what we now first have to deal with is the war and to make sure that Ukraine prevails and that Ukraine prevails as an independent, sovereign and democratic nation. That is now the priority. And I don't want to get into now what type of pathways there are to NATO membership, because there are so many varieties here and so many options. And that will very much also depend, of course, on the Ukrainian leadership and how this war evolves. Okay, we'll go to Ukraine news agency, Dmitro. Yeah? Dmitro Shkurko, National News Agency of Ukraine. Thank you for the floor. Thank you. Russian President Putin recently presented his new nuclear doctrine and decreased the threshold for use of the nuclear weapons against non-nuclear states. Clearly, it is a threat for Ukraine, but also for NATO countries who are supporting Ukraine. My question is, would that somehow impact the support NATO provide to Ukraine? And the second part of the question, do you consider the necessary to maybe adjust the nuclear deterrence NATO now have? Thank you so much. Well, of course, we hear regular threats from the Kremlin, and it's true that Putin's nuclear rhetoric is reckless and irresponsible, but at the same time, let me make absolutely clear, we do not see any imminent threat of nuclear weapons being used.
And that's what I want to say about this at this moment. Because let him talk about his nuclear arsenal. He wants us also to discuss his nuclear arsenal. And I think we shouldn't. We should just acknowledge the fact that clearly there is no imminent threat of nuclear weapons being used. And that is important. And generally, not just on nuclear, but more generally, if you would give in to Putin's threats, that would set a precedent. That using military force allows a country to get what it wants. And we cannot do that. Okay, I'll go to NOS. Thank you. Congratulations. Thank As you. we are talking here, there's just been announced another air alert in Kiev. And the Kremlin said today that they do not expect any major policy change from NATO's new Secretary-General, that's you. My question is, how are you going to surprise the Kremlin? Well, first of all, let me say that the Kremlin on this particular issue has excellent sources. And I couldn't have said it in a better way than they did in that press release. Because I'm very much an admirer of Jens Stoltenberg and of his agenda. Obviously, over time, you will see different emphasis on different issues. You will see a difference in style. That's unavoidable. We are different persons. But I think the agenda he and the Council set out, the decisions taken in the Washington summit, they are all necessary to make sure that we can not only today counter any threat against NATO territory, and we can, but also in the future we will be ready to do so. But obviously over time things will change because also the situation changes. And one of the issues I want really to spend time on, as I said before, is this issue, and I know that this is also very close to Jens Stoltenberg's heart, is defense production, the industry, and how to get them on board and to make sure that the big defense industry companies will open more, will have more shifts, will work 5-6 shifts through the week, including the weekends, to produce what we need in terms of missiles and all the other stuff we need. Thank you. Thank you. We'll go to Interfax Ukraine, right there. Thank you for news agency Interfax Ukraine, Irina Sommer. Secretary-General, what will be your approach to Ukraine's membership in NATO? Are you going to build a consensus to invite Ukraine as soon as possible, or it will be let's wait and see? Dank u wel. Dank u wel, and thank you, and good to see you. I think the Washington summit clearly took the next step in the summit conclusions, and I'm very happy about that. And obviously, what we now have to focus on is the war effort, and to make sure that, and this is the paradox, the more we help Ukraine at the moment, the sooner this will end. Putin has to realize that we will not give in, that we want Ukraine to prevail. In the end, when you talk about peace, it's up to the Ukrainian government to decide when they are at a stage that they want to discuss peace and peace talks, etc. That's for later. And obviously, we have to look at all these developments over the next 6 months, year, 2 years, also in the context of a possible future NATO membership. But it's very difficult at this stage to exactly predict how the one and the other might, yes or no, be connected. Okay, I'll go to NHK. Thank you, Satya from NHK. On the IP4 cooperation, I'd like to ask, could you elaborate more on how you plan to deepen the ties with the IP4 countries, and in what fields you wish to deepen the cooperation? Well, I think this cooperation is crucial. And I was so happy that at the leaders level, the last few summits, we saw the prime ministers of New Zealand, Australia and Japan and the president of South Korea participating. And I'm so happy that the defense ministers will participate mid-October in the next defense ministerial. That is crucial. Why is this crucial? Because Russia gets support from North Korea, from Iran, but also from China. There are also other issues at stake in the Indo-Pacific.
And that is why we need to strengthen our ties with our Indo-Pacific partners. And we also have to discuss to get more and more meat to the bone. And of course we can think of many ways to do that. I'm not going now to go into what that particularly might be, because I want also to discuss this with the defense ministers and with the leaders. But clearly there is now a base. And I know that in all 4 countries, Australia, New Zealand, South Korea, Japan, it is very much high on the agenda. And they are there for a reason in these summits, because they sense that there is a togetherness, that there are global threats we have to face. So there's ample opportunity, but I think I should first discuss with them some options to, based on this well-established cooperation, take the next steps. But clearly we are going to do that. That's absolutely my aim. Okay, I'll go to TRT at the top there. Mr. Secretary-General, welcome to Brussels and congratulations. You visited Turkey last April and you met with President Erdogan. As you know, Turkey has expectations such as the fight against terrorism and the lifting of embargoes between allies. And at the same time, during Stoltenberg's term, a special coordinator for counterterrorism was established in NATO. So in this sense, as a Secretary General, what will be your approach regarding this matter? Thank you. This is a very important issue. And yes, I discussed it multiple times in meetings I had with President Erdogan. He and I have worked in all the years that I was Prime Minister. And of course, he was already Prime Minister before I became Prime Minister. And then he became President of the Republic. I think I could say we are close friends. And we see eye to eye on this. And clearly, fighting terrorism is something we also have to take up within the NATO context. He is not only pushing for that, I'm absolutely receptive to this, because we have to work on this in conjunction. We will do that, we will have those discussions. And also I think it is important that within NATO there are no let's say boundaries in terms of who you can supply whatever. I know there is also sensitivity there, and we have to work also on that. Thank you. I'll go to Bloomberg, the back. Welcome. Congrats, Secretary General. You mentioned China. I want to ask, is there a red line for China in its support to Russia that would trigger a strong NATO response? Well, at the moment, I think the problem we are facing with China, as I said in my introduction, is that it is an enabler. It is an enabler of Russia's brutal war of aggression. And I was visiting, in my previous role as Prime Minister of the Netherlands, I was visiting China mid-March and had discussions there with the senior leadership. And I said, I don't understand why, for close friends, as they call me and others here in Europe, you bring us under threat, that you are supporting Russia, that you are delivering the microelectronics, that you are delivering the raw materials, this sanctions circumvention, the dual-use goods in general. And this has got to stop, and it has an impact on their standing in the world, that's clear. So I'm not now literally going to answer your question, but clearly this is an issue we are facing. And is also a reason that we have to work closely together also with the friends in the Indo-Pacific. And Russia, and this is another problem, is not getting all of this for free. They are not getting the ammunition from North Korea for free. They are not getting the missiles and drones from Iran for free. They are not getting the microelectronics and raw materials and other dual-use goods and all the sanction circumvention from China for free. What Russia has to deliver back to them in return is clearly helping them to develop their programs, including missile programs and nuclear programs. And they are violating UN Security Council resolutions. So this is really a big issue we are facing. Okay, we'll go to Kurdistan 24.
Thank you, Barzan, reporter from Kurdistan 24. Good to see you. Good to see you again. I'm very happy to see you. Over the past decade, you have a very good relationship with the Kurdish Authority, especially in Iraqi Kurdistan region. So, especially during the combat against ISIS, Daesh, could you give me, or could you promise them you will not leave them alone and continue to provide and support and training Kurdish Peshmerga to against ISIS? Thank you. Yes, and in general, Iraq, if I may put it like that, obviously we also work closely with the Kurdish region and with Erbil, but also generally with Iraq. We work with our partners to build, as you know, stronger security forces. We are fighting terrorism. Obviously fully respecting Iraq's sovereignty and independence. I know that Jens Stoltenberg, my predecessor, he met the Iraqi Prime Minister just a couple of days ago. I think it was in New York. And we will stay in close contact with the government. And obviously, at the same time, also very much focusing on the safety of our people there and taking all the precautions necessary. Thank you. We'll go to AFP. Max. Secretary General, thank you very much. Max Delaney, AFP. Two questions. Do you think it is possible to do a deal to end the war in Ukraine in 24 hours? And secondly, on Trump, you said you're not worried about him, but this is a man who said that he was encouraged Russia to do whatever it wants with countries in NATO that don't pay enough on defense. Is there any place for language like that that undermines the Article 5 guarantee in the alliance? My point is this. I worked with Donald Trump, and I think we have to acknowledge that on the two issues I mentioned before on the defense spending, when Jens Stoltenberg started, it was 3 countries delivering the 2%. It is now 23 countries delivering on the 2%. And the overall spending in NATO now is at 2% or more. And this is a huge thing. I would say not only he, but also thanks to him pushing this, has been achieved. And I also mentioned China. That when he started to talk about China, I believe not everybody was realizing the threat that we had to face and the role it is now playing in Ukraine, for example, and in the Ukraine war. So on these issues, I would think that he had the foresight to work on this, and I want to acknowledge that. I'm not going to comment on everything Donald Trump or Kamala Harris, the vice president, is saying. But generally my impression and my gut feel is, based on all the talks I've had on both sides of the aisle, including with the candidates, is that they understand that in the end, the transatlantic relationship is crucial not just for Europe. It's not there for an historical reason that they didn't want to repeat the mistake after the First World War not being involved in Europe. No, it is crucial for their defense, for their security. Because if Russia would be successful in gaining more influence in this part of the world, it would be a direct security threat towards America, towards the United States. And that includes if Putin would get what he wants in Ukraine. So that's why I'm making those comments. And I don't want to react on every syllable, every sentence any of the American politicians are uttering. But this is my general conviction. Thank you. We'll take one final question from Ansa and wrap it up. Thank you all. Hello, Secretary General Mattia Bagnoli, ANSA, the National Intelligence News Agency. 2 questions, if I may. The first one, in your previous job, one of your main concerns was to be sure that Italy and other EU countries would spend less and balance the book. Now, ironically, you will need to push for Italy and others to actually spend more. So what is your strategy? And balance the book. And balance the book, by the way, yes. What is your strategy here, given the fact that budgets in many countries are, as you know, already stretched? And secondly, you talked about partnerships. So what's your vision for the southern neighborhood? What can NATO do really to be more relevant there? Yes, well, I'm very happy that Jens Stoltenberg appointed a special representative, southern neighborhood. And
I had the opportunity last week to have extensive talks on this issue, and I think there are ample opportunities to work closer together. And we have to develop this over the coming months. On your first question, well, clearly this is an issue facing many governments. But hey, at the end, this is what politicians are there to do. And I know that Giorgia Meloni, my successor in the Netherlands, Olaf Scholz, all the leaders here on the European side, but also in Canada and the US, we know that this is our task, to balance the books, yes, to make sure that you have a situation where you can hand over to the next generation in a way that the state finances are sustainable, but also to make sure that the priorities which need to be financed can be financed. And there are various ways to do that, but I will not, of course, go into that because that is different for every country. What I liked in the EU was that the country-specific recommendations have now been made more central to the decision-making process. And I think that system of the CSRs, the country-specific recommendations, is an excellent one because it addresses the issues in my country. And my country is now struggling to get the 5 billion from the COVID fund. My government already, and this government is working on that to implement all the policies so that the 5 billion will be released. I know that all the governments are working on that. And it means that in return for more reforms and making your economies more resilient, the EU is also willing to help, in this case, with the COVID repair money. But in the end, that's up to the national governments. But it is clear we have to defend our alliance. We have to make sure that our nations, our people, our values are defended. At this moment, that's absolutely the case. If anybody attacks NATO, we are ready to react, and we will win. But we have to make sure that is also the case in the coming years. Do you think you can still go by bike to work? Oh, let's see. It's not wise to talk about transport because it is also related to your security. So. You said you're home away from home. Is Brussels your new home, or will The Hague be your home forever? Oh, but I will also spend some time in The Hague, but most of my time, of course, in Brussels. Absolutely. Thank you. I'm looking forward to that. A fantastic city and a fantastic country. Thank you all. Thank you all. I look forward to meeting you many more times in the next years. Thank you so much. En dat was Mark Rutte na zijn eerste lange persconferentie als secretaris-generaal van de NAVO. Een persconferentie met de internationale media die daarbij aanwezig was. Nou, hij heeft toch wel 35 minuten de tijd genomen om de vragen te beantwoorden. Inhoudelijke vragen waren het, vanuit vele landen natuurlijk, vele belangen die er ook spelen. Zo waren er vragen van journalisten uit Oekraïne die zich afvroegen of de kans groot wordt geacht dat Oekraïne die oorlog daadwerkelijk kan winnen. Wanneer Oekraïne zich dan kan gaan aansluiten bij de NAVO. Er waren vragen ook die gingen over de rol van China. Die dus toch een rol speelt als het gaat over het verstrekken van materialen waar Rusland gebruik kan maken in de oorlogsvoering met Oekraïne. Het gaat natuurlijk ook over Amerika en de 2%-norm van het bruto nationaal product die door de NAVO toch wel geëist wordt van de NAVO-lidstaten om eraan te voldoen, om die gelden in te brengen, zodat de NAVO op financiële sterkte komt. En er was ook nog wel meteen een wat snijdende opmerking van een journalist die zei van ja, je staat u nu als NAVO-baas te zeggen dat landen aan die 2% moeten voldoen. Iets wat Donald Trump natuurlijk eerder ook al zei, terwijl u als premier van Nederland daar bij lange na niet aan tegemoet kwam. Nou, Rutte gaf daarop het antwoord dat de situatie natuurlijk anders is nu, dat door de inval van Rusland in Oekraïne er noodzaak is om financieel meer slagkracht te krijgen. En Alexander, je hebt de persconferentie ook gevolgd. Ik vertelde even wat voor aspecten er allemaal voorbij kwamen. Belangrijk punt denk ik ook is het leveren van die wapens, de wapenindustrie. Dat is een cruciaal punt om die vanuit de NAVO echt op sterkte te krijgen. Ja, dat is een probleem. Je ziet dat de vraag op dit moment naar munitie zo groot is. Door de steun natuurlijk aan Oekraïne. Maar ook de nationale voorraden. Ook in Nederland is er te weinig munitie op de plank. Dus dat moet weer worden aangevuld.
Maar ja, de vraag kan de industrie niet aan. Dus dat betekent dat de industrie meer moet gaan leveren. Er meer moet worden geïnvesteerd weer in de wapenindustrie. En dat is al een tijdje gaande hoor. Ook bijvoorbeeld in Nederland werden de pensioenfondsen achter hun broek aangezeten. Want die wilden heel lang niet investeren meer in de defensieindustrie. Dat werd lange tijd gezien als iets verkeerds. En nu zie je weer langzaam dat er weer volop geïnvesteerd gaat worden in die defensieindustrie. Dus het taboe is weg. Een heel belangrijk punt is dat natuurlijk ook met de oorlog in Oekraïne en het leveren van die wapens. Jij hebt de persconferentie dus bijgewoond, ruim een half uur was het. Wat viel je op? Hoe vond je Rutte? Hoe deed hij het? Ja, vertel. Nou ja, het meest bijzondere was misschien nog aan het einde. Er kwamen natuurlijk nog wat vragen ook van, kunt u straks op de fiets naar uw werk? Want ja, de persconferenties hier bij de NAVO zijn over het algemeen strak geregisseerd. Maar we kennen allemaal Jair die altijd met een cameraploeg achter Rutte aanging. En dat gebeurde hier net ook. En ik zag wel eventjes de beveiliging wat zenuwachtig. Van, ja, zoveel spontaniteit zijn ze niet gewend. Maar ja, wij Nederlanders zijn nu eenmaal een beetje brutaal. Ja, hoe liep dat af? Goed. Ja. Hij mocht kort met hem spreken. Maar dat zijn ze hier echt niet gewend. En verder was het een beetje een Stoltenberg 2.0. Er kwam natuurlijk ook een vraag over de reactie van het Kremlin. Die zeiden van met de opvolger van Stoltenberg gaat er niet zoveel veranderen. En Rutte reageerde daarop van dat is dan weer een keer informatie die de Russen wel goed hebben. Waarbij hij natuurlijk wel zei, hij zal dus de lijn van Stoltenberg voorzetten, dat er natuurlijk allerlei dingen weer kunnen gebeuren in de toekomst die vragen om nieuwe reacties. Ja, nou is het zo dat je als minister-president in Nederland je woorden al moet wegen, maar als secretaris-generaal van de NAVO, natuurlijk met het oog van de wereld op je gericht, is iedere verspreking, of het nou richting China, Amerika, Turkije of wat dan ook is, heeft natuurlijk meteen een mondiale impact. Ja, zeker. En je merkte ook tijdens de persconferentie dat het een beetje alle kanten op gaat. Nou, dat heeft ook weer te maken met de verschillende belangen, veiligheidsbelangen die bondgenoten hebben. Die zijn niet per se allemaal hetzelfde. Er kwam bijvoorbeeld een vraag van een Turkse journalist over de ontmoetingen die Rutte met president Erdogan heeft gehad. Die hij echt moest overtuigen. Close friend noemde die hem, hè? Ja, dat is allemaal een beetje zoals dat gaat in die diplomatieke wereld. Iedereen is zijn vriend. Ja. Maar dit is ook echt wel naar aanleiding van zijn bezoek, wat hij moest afleggen toen aan Istanbul om die baan te krijgen hier bij de NAVO. En de Turkse president die wil meer aandacht voor terreurbestrijding. En je hoorde Rutte dus ook echt toezeggen, dat is echt een heel belangrijk onderwerp en daar gaan we zeker mee aan de slag. Terwijl bijvoorbeeld voor de landen in Oost-Europa natuurlijk de dreiging van Rusland het belangrijkste punt is. En voor de Amerikanen, en er was stevige toon ook richting China. Dat is wat voor de Verenigde Staten echt heel belangrijk is. En wat ik nog heel interessant vond, was dat natuurlijk ook vragen kwamen over de Amerikaanse presidentsverkiezingen. Ja. En dat Rutte zei dat hij ook met beide kandidaten al heeft gesproken. En natuurlijk heel diplomatiek zei van wie er ook komt te zitten in het Witte Huis. Ik heb volste vertrouwen in dat er steun blijft komen voor Oekraïne. Dat de samenwerking goed zal zijn. En het is een persconferentie van 35 minuten, dus volledig in het Engels uiteraard. Hoe bracht hij het ervan aan? Ik was stiekem wel eens benieuwd van zou hij dan nu helemaal Oxford English spreken, weet je wel, met zo'n deftige Brits accent, wat je hier veel hoort onder de expats, de diplomaten in Brussel. Maar het was gewoon lekker met een Nederlands accent, zou ik willen zeggen. En er waren ook best wel wat kritische vragen over oud-premier Mark Rutte. Ja. En die gingen allemaal over geld. Ja, over die 2%, daar vertelde ik net al even wat over. Wat denk ik in het voordeel van Rutte spreekt, of wat hem in ieder geval helpt, is als hij vertelt over Oekraïne, dan kan hij echt uit eigen ervaring vertellen dat hij meerdere steden heeft bezocht. Ook steden dicht op de grens met Rusland. Ik denk dat dat zijn statuur als secretaris-generaal vanaf het begin af aan al sterk maakt. Ja, absoluut. En hij voelt ook dat het hele dossier Oekraïne als iets heel intens. Hij gelooft echt dat Oekraïne moet winnen. Dat zegt hij niet alleen als politicus, maar we hebben dat gezien ook in zijn laatste periode als premier. Was hij daar eigenlijk dagdagelijks mee bezig. Wat ik wel heel bijzonder vond, was dat hij ook nog even MH17 aanstipte tijdens de persconferentie. Waar hij ook noemde dat dat een nationale tragedie is voor Nederland. En ook duidelijk zei van zoiets mag nooit meer gebeuren. Ja. Tot slot toch nog even over die rol met China. Dat wordt denk ik een van de grote uitdagingen voor Rutte. Hij vertelde ook dat hij daar als minister-president ook nog naartoe was gegaan. Dat hij dus benadrukt had van China, waarom steun je Rusland op het moment dat wij als NAVO-landen en ook bevriende naties under threat zijn, onder dreiging zijn.
Maar dat is wel nog een beetje een open eind. Hè? Het is niet zo dat hij zei, nou toen heeft China tegen ons gezegd van nou we bewegen met jullie mee. Nee, dat klopt. En hij is ook nog niet heel erg duidelijk van ja, als China die steun zou gaan opvoeren, wat dan de reactie van de NAVO zal zijn. Wat wel interessant is, en dat zullen ze in China ook niet leuk vinden, is dat er dus over 2 weken hier een belangrijke vergadering is met alle defensieministers van NAVO-landen. En dat daar voor het eerst ook de defensieministers van Zuid-Korea, Nieuw-Zeeland, Australië en Japan mogen aanschuiven. Hun leiders zijn al vaker bij een NAVO-top geweest. Hè, de jaarlijkse top die straks in juni in Den Haag zal plaatsvinden. Daar worden ze ook weer verwacht. Maar ze zijn nog nooit bij zo'n vergadering van defensieministers geweest. Dat is voor de eerste keer. En dat kondigde Rutte net aan. En dat is ook echt wel vanwege alles wat er rond China speelt. En natuurlijk ook Noord-Korea. Hè, want dat noemde hij ook nog even de steun van Noord-Korea en wapenleveringen aan Moskou. Nu heeft Rutte even een rustige periode gehad na zijn minister-presidentschap. Maar het is nu weer vol op het orgel als secretaris-generaal van de NAVO. Nou, we hebben een bijzondere dag meegemaakt natuurlijk. Dat begon met die kranslegging, de handshake, hè, daarna de officiële momenten, de hamer die werd overgedragen. Is er iets waarvan jij nu zegt van nou, dit is toch iets wat mij het meest bijblijft van deze dag? Nou, ik zag toch wel een beetje af en toe spanning, maar ik zag ook een echt glunderende Rutte. Hij heeft er echt zin in. En ik ben wel benieuwd. We zagen al wat hey en hois vriendelijk gedag zeggen tegen mensen. Ja, hoe Rutte, zoals wij hem kennen in Nederland, of hij een beetje zichzelf kan blijven. Hij kon net al niet vertellen of hij nog op zijn fiets naar zijn werk mag. Maar ik hoop voor hem dat hij zich snel hier gaat thuis voelen. Want het is, Brussel is een hele andere stad dan Den Haag, weet ik uit ervaring. Maar de baan die hij heeft brengt hem ook een heel ander leven. Oké, Alexander Bakker, correspondent hier natuurlijk. Jij gaat het allemaal volgen, hè? De EU en dus ook de NAVO. Deze live-uitzending van, nou ja, wat is het geweest? Ik denk vanaf een uurtje of 9, dus een aantal uur lang. Zit er nu op natuurlijk veel meer verhalen, analyses, video, misschien ook nog wel podcast. En natuurlijk morgen ook de krant terug te vinden over de installatie van Mark Rutte als secretaris-generaal van de NAVO. De 4e Nederlander in een politiek zeer spannende tijd. We gaan het allemaal volgen met Alexander Bakker ook. En ik zeg bedankt voor het kijken en tot de volgende.